Nogmaals, welkom hier in Harig. 5 dagen lang jonge Friese hengsten, de eerste bezichtiging. We starten vandaag met nummer 1. En we hopen aan het einde van de week er ongeveer een 320 gepresenteerd te hebben. Waarvan we hopen natuurlijk, en dat zal ook gebeuren, een hele mooie selectie krijgen naar de tweede bezichtiging straks. Tweede weekend in januari. Natuurlijk wens ik alle eigenaren, maar ook de fokkers heel veel succes. De jury, iedereen die hier aan meewerkt, hier de manege, ook heel veel succes. Het ziet er allemaal weer formidabel uit. En nummer 1 staat inmiddels opgesteld bij het lineascoren, zoals u weet. Ze worden eerst 's morgens gescoord, de eerste groep. Daarna gaan ze naar de straat, worden ze daar exterieurmatig en op de stap en op de draf beoordeeld. En dan zien we straks na een paar groepen, zien we om 9:30, 9:45 de eerste groepen los in de kooi. Warm welcome for the people from aboard. This week we show 320 stallions here in the arena. The first inspection stallions 2022. We wish all the breeders and owners a lot of success. Nummer 1 staat inmiddels opgesteld. Ossie van de Brandse Hoeve, stam 62, een inteelt van 1,95. De vader is Epke, de moeder is Lutske van Walsum. De fokker is mevrouw J. Slootjes uit Rupven. En de eigenaar Friesenstal Manel uit Sint-Johannes-Ga. Number 1, Ossie van de Brandse Hoeve. Saaid bij Epke, de moeder is Lutske van Walsum. De breeder, Mrs. Slootjes, Rupven. De owner, Friesenstal Manel Sint-Johannes-Ga. Number 1 is on the street. Nummer 1 staat inmiddels opgesteld op een straatje. Even nog een aanvulling bij nummer 1. De schofthoogte was 1,68. Height of the winners, number 1, 168.
Inmiddels staat nummer 2 opgesteld. Niels SR. Komt uit stam 50. De vader is Epke. De moeder is Amarens SR. Fokker-eigenaar Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. Een stokmaat van 1,59. Number 2, Niels SR. Height of the Winners 159. Sired by Epke. The mother is Amarens SR. Sired by Challe. Owner and breeder Sjoerd Ruiter Nijbeets. Je gaat gruwelijk, ik ga in de rit. Charles en Maurits. Nummer 3, Mats uit de Grachten, staat opgesteld voor de jury. Komt uit stam 38, een schofthoogte van 1,65. Geboren in 2020. De vader is Matties, 504. De moeder is Loukje van de Benninger. De moeders vader is Dries. De fokker is de heer M.A.H. Schothuis uit Soest. En de eigenaar is de heer J. Kleinstra uit Groningen. Number 3, Mats uit de Grachten. Height of the Winners 165. Sired by Mathies. De mother is Loukje van de Benninger. Sired by Dries. De breeder Schothorst Soest. De owner de heer Kleinstra Groningen. Nummer 3 staat opgesteld op de straat. En daar gaan we natuurlijk deze week ook van genieten. En daar kijken we ook weer naar uit. Naar de nieuwe lichtingen van de jonge hengsten. Waaronder Mathies met 16 zonen. Teun aanvoerder met 30 zonen. Ime levert 11 zonen. En Willem 508 heeft 7 zonen deze week hier in Harig. En van Ulbe 506 zullen er 2 verschijnen.
Ja, moet kijken. Ik kan niks zien zo. Nummer 4 staat opgesteld. Jelmer van Vaarg. Komt uit stam 27, geboren 2019. Stokmaat van 1,65 meter. De vader is Jurre. De moeder is Drieske van Vaarg. Een Andries, modelmerrie uit Andries. De fokker is Vaarg uit Alerstrup. En de eigenaar is G.A. Bouma uit Oldenboorn. En nummer 4 heeft een verwantschap van 18,2. Nummer 4, Jelmer van Vaarg. Kinship 80,2. Side bij Jurre. De moeder is Drieske. Side bij Andries. Height of the width is 165. In principe krijgen we eerst 4 groepen op de straat. En na deze 4 groepen van 8, dus 32 hengsten, gaan we als alles mee zit om 10 voor 10 naar de kooi. En beginnen we weer opnieuw met groep 1 in de kooi. En inmiddels staat nummer 5 opgesteld. Mindert K. Komt uit stam 128, geboren op 30 maart 2020. De vader is Elias, de moeder is Rijnske K. En de fokker-eigenaar is H. Kuiper uit Oosterend. Straks bij de presentatie in de kooi vertellen we even iets meer over de moederlijn van deze jonge hengsten. Ik wacht nog even op de schofthoogte van deze hengst. Ik weet, vooral bij de livestream, dat het belangrijk is. Men wil graag weten hoe groot zijn de hengsten. Ook in het buitenland wil men dat graag weten. Dus we wachten even op de schofmaat van nummer 5. In ieder geval heeft hij een verwantschap van 17,4.
Number 5, Mindet K. Side by Elias. De mother is Renske K. Side by Rindet. Breeder en owner H. Kuiper Oosterend. The stallion had a kinship from 17.4. Nummer 5 heeft een schofthoogte van 1,62. Hij heeft de winners number 5, 162. Inmiddels staat nummer 6 opgesteld, Olaf van der Hofstad. Een stokmaat van 1,63, geboren 21 april 2020. De vader is Johannes, de moeder is Tertske van der Hofstad. Stersport, dochter van Epke. De fokker is F. Algra Oudega en de eigenaar is de familie Age Okkema uit Siegerswoude. En Olaf heeft een verwantschap van 18,4. Number 6, Olaf van der Hofstad. Height of the winners 163. Side by Johannes. De mother is Tertske van der Hofstad. Side by Epke. En de fokker is, de breeder is F. Algra uit Oudega. Nummer 6 staat opgesteld op de straat.
Nummer 7 staat opgesteld. Matteo van de Hanebos. Komt uit stam 161, geboren op 12 maart 2020. De vader is Marcus, de moeder is Koba van de Hanebos. Een kroonmerrie uit Johannes. De fokker is mevrouw J.M.J. Wiersma Bos uit Nieuwebrug. En de eigenaar is H. Eppinga uit Oude Merdum. Een schofthoogte van 1,63 heeft deze hengst. Nummer 7. Matteo van de Hanebos. Height of the Witters 163. Side bij Marcus. De moeder is Koba van de Hanebos. Side bij Johannes. De breeder is mevrouw Mrs. J.M.J. Wiersma Bos uit Nieuwebrug. En de owner is H. Eppinga Oude Merdum. Nummer 7. En nummer 7 heeft een verwantschap van 18,1. En we hebben de tempo er mooi in. Jackson Utrecht staat inmiddels al opgesteld, nummer 8. Jackson is 1,66 hoog, schofthoogte van 1,66. Is geboren op 23 februari 2019. De vader is Menne, de moeder is Laukje van de Benninger. Een ster uit Dries. De fokker is de heer M.H.A. Schothuis uit Soest. En de eigenaar is de heer J. Kleinstra uit Groningen. Nummer 8 staat opgesteld voor de jury op de straat. Number 8, Jackson Utrecht, Height of the Witters 166. Side bij Menne. De moeder is Laukje van de Benninger. Side bij Dries. De breeder is Schothorst Soest. De owner is Kleinstra Groningen. En een verwantschap van 18,2. Kinship from 80,2. The height of the withers of this hengst is 166. Nummer 8.
Nummer 8 draaft mooi over de straat. We liggen prachtig op schema. We hebben de eerste groep al gehad en we gaan meteen door naar de tweede groep. En dan krijgen we de eerste van in de baan. Zoals ik al net aangaf, we krijgen eerst 4 groepen op de straat. We hopen daar ongeveer om 9:55 mee klaar te zijn. Kunnen stallen zich voorbereiden op de kooi. En dan gaan we om 9:50 starten weer met de eerste in de kooi. Nummer 9. Mano van Burmania. Geboren op 19 maart 2020. Komt uit stam 22. De vader is Vonger, 478. De moeder is Noor F. Stermerrie uit Andries. De fokker-eigenaar is R.A. Faber uit Sint-Nicolaasga. Nummer 9, Mano van Burmania. Zij bij Vonger. De moeder is Noor F. Zij bij Andries. Breeder en owner Faber uit Sint-Nicolaasga. En natuurlijk na deze prachtige eerste bezichtiging volgende week kunt u de prachtige foto's weer op de site van Johanna Faber zien van deze jonge hengsten. En dat was de presentatie van nummer 9. Ik zal proberen niet te veel te praten als de hengsten hun beweging op de straat doen. We willen het allemaal zoveel mogelijk in rust. Het zijn nog jonge dieren, ze moeten alles nog leren. Dus tijdens de stappen en draven probeer ik eigenlijk zo min mogelijk te praten, zodat de jury ze het best kan beoordelen. Nummer 10. Koning van de Piekjeschelp. 1,63. De vader is Marcus, de moeder is Pirkjen. De stemmer Maurus. En de fokker-eigenaar is A. Bouma uit Boelenslaan. De koning heeft een schofthoogte van 1,63. Nummer 10. Koning van de Piekjeschelp. 163, Height of the Withers. Side bij Marcus. De moeder is Pirkjen. Side bij Maurus. Breeder en owner A. Bouma Boelenslaan. Nummer 10 staat opgesteld.
Nog even bij de vorige Hengs. Nummer 9, die was 1,63. Nummer 9 was 1,63. Nummer 9, height of the winners 163. Soms zullen we daar even iets moeite mee hebben, omdat het redelijk snel achter elkaar doorloopt. Het meten en het scoren en dan al naar de baan. En om dan vanaf daar de hoogte hier te krijgen, is het soms even passen en meten. En de verwantschap van nummer 10 is 18.0. Kinship from number 10, 18.0. Nummer 11, Marijn van der Hofstad. Schofthoogte van 1,65. De vader is Johannes. De moeder is Deutschen van der Hofstad. Kroon Sport uit Beert. De fokker-eigenaar is F. Algra uit Oudega. Number 11, Marijn van der Hofstad. Height of the winners 165, side by Johannes. De mother is Deutschen van der Hofstad. Crown mare from side by Beert. Breeder en owner F. Algra uit Oudega.
Dat was de presentatie van nummer 11. Dan gaan we naar nummer 12. Nummer 12, Nico van de Egberdina Hoeve. Stam 103, geboren op 7 februari 2020. Deze hengst heeft een schofthoogte van 1,67. De vader is Jouwe. De moeder is Marieke van de Egberdina Hoeve. Een ster sportmerrie uit Norbut. De fokker is J.E. en S. Bouwman wint uit Nijeveen. En de eigenaar is Stal Jede uit Vledder. Nummer 12, Nico van de Egberdina Hoeve. Sta je bij Jouwe. De moeder is Marieke van de Egberdina Hoeve. Sta je bij Norbert. De breeder is Suzanne Wind, Nijeveen. En de owner is Stal Jede uit Vledder. Height of the Wind is 167. Nummer 12 staat inmiddels opgesteld voor de jury. En zoals ik al aangaf, liggen prachtig op het tijdschema. En nummer 13 gaat naar de vooropstelling. Hij stelt zich op Murk van de Munsterdiek. 18 maart 2020 geboren. Een schofthoogte van 1,63. De vader is Marcus, 491. En de moeder is Wietske, model sport. Wietske is een jonge tjalle. De fokker-eigenaar is de heer G. Zamplonius uit Mirns. En Maartje Vriend uit Mirns. Nummer 13, 1,63 meter, staat opgesteld. Murk voor de jury. Nummer 13, Murk van de Munsterdiek. Staat bij Marcus. De moeder is Wietske, model sport. Staat bij Tjalle. Breeder en owner Stamplonius. En Maatje Vriend uit Mirns. Nummer 13 staat opgesteld. Nummer 13.
Marcus Malchalle, 1,63. Height of the Winners, 163. Nummer 14. Menno Jacob van Buttenheim. Stokmaat van 1,63. Geboren op 24 mei 2020. De vader is Johannes. De moeder is Amelie. Een kroon AA Merrie uit Torben. De fokker-eigenaar is Ruschen Klaasens uit Wijnjewoude. Menno heeft een stokmaat van 1,63. Nummer 14, Menno Jacob van de Buttenheim. Height of Winners 163. Side by Johannes. De mother is Emily. De crown mare van Torben, side by Torben. Breeder en owner, Mrs. Russen Klaasens uit Wijnjewoude. Nummer 14 staat inmiddels opgesteld voor de jury op de straat.
En inmiddels stapt nummer 15 de baan in, de straat op. En nummer 15 is Nanno van der Klei. Geboren op 10 maart 2020. Stokmaat van 1,64. De vader is Jouwe. De moeder is Yveske van der Klei. De model Marie uit Beert. De fokker is familie Braam uit Voorst. En de eigenaar is R. Hakkers uit Rezerveen. Nummer 15, Nanno van der Klei. Height of is 164. Side bij Jouwe. De moeder is Yveske van der Klei. Side bij Beert. De breeder is familie Braam uit Voorst. En de owner is S. Hakkers uit Rezerveen. Nummer 15 staat voor de jury. En inmiddels gaat nummer 16 naar de baan. Jaapie van de Annehoeve. Geboren op 24 april 2019. Schofthoogte van 1,64. De vader is Tiemen 503. De moeder is Hilly van de Zuiderwaard. Model sport preferent prestatie. En Hilly van de Zuiderwaard is een nazaat van Tjerk. De fokker is J.A.M. de Wit uit Heemskerk. En de eigenaar is de heer J. Kleinstra uit Groningen. Nummer 16, Jaapie van de Annehoeve. Height of the Widders 164. Saai bij Tiemen.
De mother is side by Tjerk, Hilly van de Zuiderwaard. De breeder is J.A.M. de Wit, Heemskerk. En de owner is Mrs. Kleinstra uit Groningen. Nummer 16. En zoals u misschien ziet of ook al weet, de paarden worden gekeurd door Piet Bergsma, Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. En ze worden gelinieerd door Popke van der Meulen en Annemiek Elzinga. En zoals u ziet maken we even het straatje en weer een beetje schoon. En dan kan de volgende nummer 17 richting de jury gaan. Maestro W. van der Pixen. Geboren op 26 maart 2020. Heeft een schofthoogte van 1,63. De vader is Jouwe. De moeder is Chic du Chardonnay. Een stermerrie van Jelke. De fokker-eigenaar is de heer R.E. Wijnstra uit Dalen. Nummer 17. Nummer 17. Height of the width is 163. Side bij Jouwe. De moeder is Chic du Chardonnay. Side bij Jelke. Breeder en owner Mrs. Wijnstra uit Dalen. Nummer 17 staat opgesteld voor de jury.
Jouwemaal Jelke. En dat was de presentatie van nummer 17. Dan gaan we naar nummer 18. Murk van Eegmariep. Geboren op 11 mei 2020. Een schofthoogte van 1,63. De vader is Johannes. De moeder is Heitske van Verwalde, een kroonsportmerrie uit Heidse. De fokker-eigenaar is de heer J. Hilverda uit Akmarijp. Nummer 18, Murk van Eegmariep. Height of the Widders, 163. Side by Johannes. De moeder is Heiske van Verwalde. Crown Mare, side by Heidse. Breeder en owner, Mrs. Hilverda Akmarijp. Nummer 18, nummer 18. Johannes Smal Heidse.
En inmiddels nummer 19 staat opgesteld voor de jury op de straat. Oets van het Nijlandstaten, geboren op 3 mei 2020. De vader is Marcus, de moeder is Iris van Smitsjesland. Een stermerrie uit Liekelen. De fokker is T. Koning uit Gaast en de eigenaar is H. Eppinga uit Oudemirdum. En ik moet u even de stokmaat verschuldigd blijven. Die heb ik op dit moment nog niet. Oh, inmiddels heb ik hem wel binnengekregen. 1,71 is deze hengst. 1,71. Nummer 19. Oets van de Nederlandstaten. Huis of is 171. Zijt bij Marcus. De moeder is Iris van Smitsjesland. Zijt bij Liekelen. De breeder is T. Koning Gaast. En de owner is H. Eppinga uit Oudemirdum. Nummer 19 staat opgesteld. Marcus maal Liekelen. Nummer 20, Onyx D. van der Sprong. Loopt inmiddels op de straat. 8 februari 2020 geboren. Een stokmaat van 1,63. De vader is Jouwe 485. En de moeder is Diamant van der Sprong. Een model Sportmerrie van Andries. Fokker-eigenaar is mevrouw A. van Kempen, Elberse uit Rijkenvoort. Nummer 20 staat inmiddels opgesteld. Nummer 20, Onyx D. van der Sprong. Height of the Widows 163. Side bij Jouwe. De moeder is Diamant van der Sprong. Model Sport. Side bij Andries. Breeder en owner. Mrs. A. van Kempen Elberse uit Rijkenvoort. Nummer 20, Jouwe maal Diamant, Onyx D. van der Sprong.
En inmiddels gaat nummer 21 richting de jury. Kjeld van der Lok-Veenhoeve. Hij is geboren op 3 juni 2019. Heeft een stokmaat van 1,70. De vader is Marcus. De moeder is Famke Jada, een stermerrie van Jasper. De fokker is J.A. van Lokven uit Vinkel. En de eigenaar is mevrouw Jael Boomstra uit Eindhoven. Number 21, Kjeld van der Lok-Veenhoeve. Uit de winners 170. Side bij Marcus. De moeder is Famke Wiada Star. Side bij Jasper. De breeder is J. van Lok-Vinkel. En de owner is Mrs. Jael Boonstra uit Eindhoven. Nummer 21, nummer 21. Marcus Mal Jasper. Na de presentatie van nummer 21 krijgen we nummer 22. Melis uit de Grachten. Geboren op 26 maart 2020. Een schofthoogte van 1,63. De vader is Tiemen. De moeder is Imke D., een stermerrie van Wieberen. De fokker-eigenaar is de heer M.H.A. Schothorst uit Soest. Nummer 22 staat opgesteld voor de jury. Nummer 22, Melis uit de Grachten.
Height of the Winners 163. Side by Tiemen. De moeder is Imke D. Side by Wibberen. Owner en breeder Mr. Schothorst uit Soest. Nummer 22. Tiemen maal Wibberen staat opgesteld. En nummer 23 staat inmiddels voor de jury. Melago Aftomora. Geboren op 16 april 2020. Een schofthoogte van 1,62. De vader is Timon. De moeder is Safira P. van der Sprong. Een stemmerrie uit Alwin. Fokker-eigenaar, Afton Mora, Friesians, Jonstorp. Nummer 23 staat opgesteld op de straat. 23, Melago Afton Mora. Height of the Winners 162. Side by Timon. De moeder is Safira P. van der Sprong. Side by Alwin. Owner en breeder, Aftomora, Friesians. Nummer 23. En nummer 23 heeft een verwantschap van 18.0. Een kinship from 80.0. We hebben qua naam en tekst even geen beeldverbinding. Dus u ziet niet de blauwe balk naast
het beeldscherm wel paard op dit moment in de baan is. We hebben daar even een kleine storing in, maar we hopen dat heel snel te kunnen verhelpen. Dan hebben we inmiddels in de baan nummer 24, Macho uit de Grachten. Geboren op 24 februari 2020. 1,67 groot. De vader is Mathies 504. De moeder is Jara uit de Grachten. Stemmerrie van Alwin. De fokker is de heer M.H.A. Schothorst uit Soest. En de eigenaar is de heer J. Kleinstra uit Groningen. Nummer 24, Macho uit de Grachten. Height of the width is 167. Side by Mathies. De moeder is Jara uit de Grachten. Staan we side bij Alwin. De breeder is M.H.A. Schothorst uit Soest. En de owner is Kleinstra uit Groningen. Nummer 24. Nummer 24, Mathies maal Alwin.
Dan krijgen we nummer 25, Maurits van de HMV. Geboren op 10 februari 2020. En Maurits heeft een stokmaat van 1,70. De vader is Marcus. De moeder is Gonda van de Domstede, een model sportpreferente Mary van Pier. Fokker-eigenaar Vriesenstal van HMV uit Olst. Nummer 25, Maurits van de HMV. Saait bij Marcus. De moeder is Gonda van de Domstede, model sport preferent. Saait bij Pier. Owner en breeder. Vriesenstal van HMV Olst. Height of the width 170. Dat was de presentatie van nummer 25. En dan stapt inmiddels nummer 26 naar de straat. Mijne is geboren op 10 april 2020. Hij heeft een stokmaat van 1,59. De vader is Menne 496. De moeder is Pietje Tetske, een kroon sportmerrie van Tjalle. En de fokker-eigenaar is O. Boonstra uit Oude Haske. Nummer 26 staat inmiddels opgesteld voor de jury. 26, Mijne. Height of the width is 159. Saait bij Menne. De moeder is Pietje Tetske, een crown sportmare van Saait bij Tjalle. Owner en breeder O. Boonstra uit Oude Haske. Nummer 26. Nummer 26. Menne maal Tjalle staat opgesteld. En we zijn inmiddels ook al bezig met de 4e groep. We hebben groepen van 8. Maar op de straat gaan we gewoon aan 1 stuk door tot aan nummer 32. Straks in de kooi zullen we ze wel per 8 doen. En laten we ze rondstappen en krijgt u een toelichting van de jury
welke hengsten mee zullen gaan naar Leeuwarden. Naar de tweede bezichtiging. Dus we gaan nu voor de pauze tot met nummer 32. En inmiddels staat Maurits van der Pompelblaert voor de jury. Geboren op 21 mei 2020. Maurice heeft een stokmaat van 1,65. De vader is Mathies, 504. En de moeder is Willemien van der Pompelblaert. En Mariette Maurits. Fokker-eigenaar is Willem Wester uit Sint-Nicolasga. 27, Maurits van der Pompelblaert. Height of the Widows 165. Side by Mathies. De mother is Willemien van Pompelblaert. A mare from side by Maurits. Owner en breeder Willem Wester, Sint-Nicolasga. Nummer 27, 27. Staat opgesteld voor de jury.
En dat was de presentatie van nummer 27. En dan gaan we naar 28. Melle van der Kadik. Geboren op 23 maart 2020. Heeft een stokmaat van 1,63. De vader is Mathies. De moeder is Fenna van de Alderdiek. De stepreferent in Merrie van Lutger. En de fokker-eigenaar is Tedeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 28. 28. Melle van der Kadik. Height of the width is 163. Side by Mathies. De moeder is Fenna van de Alderdiek. Staarpreferent. Side by Lutger. Owner en breeder Tedeboer Sint-Johannesga. Nummer 28 staat opgesteld. Nummer 29, Nout van de Burgermerheide. Geboren op 8 april 2020, 1,65 groot. En de vader is Omer. De moeder is Trude van Burgermerheide, een stemmerie van Tjalle. De fokker is P.H. van der Meulen uit Hurdegrijp. En de eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Nout van Burgermerheide. Height of the width is 165. Side by Omer. De moeder is Trude van Burgermerheide. Staarmare side by Tjalle. De breeder is Van der Meulen, Huddegrijp. En de owner mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd.
En dat was de presentatie van nummer 29. En dan hebben we bijna de eerste 4 groepen gehad op de straat. Nummer 30. Niklaus uit Olde Kloosterveen. Staat inmiddels voor de jury, geboren op 10 februari 2020. Niklaus heeft een stokmaat van 1,65. De vader is een Menne 496. De moeder is madame uit Olde Kloosterveen. De fokker-eigenaar is mevrouw Gerda Oldenburger-Wessels uit Hooghalen. Nummer 30, Niklaus uit Olde Kloosterveen. Height of the winners 165 from the stallion. Side by Menne. De moeder is madame uit Olde Kloosterveen. Daarmee side bij Jasper. Owner en breeder Gerda Oldenburger-Wessels uit Hooghalen. Nummer 30 staat inmiddels opgesteld. Hierna nog 2 hengsten. En dan gaan we de kooi in gereedheid brengen. We hebben dan even een kleine pauze. Nummer 31 inmiddels op de straat voor de jury. Nick van Buma, geboren op 1 mei 2020. Heeft een schofthoogte van 1,65 meter. De vader is Mathies, de moeder is Wieteke Maria H. Een stermerrie uit Onne. De fokker-eigenaar is A. Buma uit Oosterzee. Nummer 31, Nick van Buma. Height of the winners 165. Side by Mathies. De moeder is Wieteke Maria H. Star, side by Onne. Breeder en owner H. Buma uit Oosterzee.
Nummer 31, Mathies Maal-Onne, staat opgesteld voor de jury. Misschien zoals u ziet, volgens het programma lopen we een kleine, of ruim een 10 minuten kwartiertje achter op het programma. Maar het is natuurlijk heel belangrijk dat de tijd genomen wordt om de hengsten te beoordelen. De ene keer loop je iets in en de andere keer loop je iets uit. Nu dus een kwartiertje lopen we achter. Dus we zullen ze ook iets later met de kooi beginnen. Dat was de presentatie van nummer 31. En dan krijgen we nummer 32. De laatste op dit moment op de straat. We hebben dan 4 groepen gehad. Gaan we eerst zo naar de kooi. Marcel van der Ridderdiek. Geboren op 25 maart 2020. Schofthoogte van 1,65. De vader is Tjebbe 500. De moeder is Mienke van Tjerkgaast. Een stermerrie uit Wietse. Fokker-eigenaar mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. 32, Marcel van der Ridderdiek. Height of the winners 165. Side by Tjebbe. De moeder is Nienke van Tjerkgaast. Side by Wietse. Breeder en owner mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Dus de laatste uit deze groep, nummer 32. Dan gaan we zo weer starten in de kooi met nummer 1. Dan werken we ze wel af per groep van 8.
We houden even volgens het programma aan, gewoon een kwartiertje, ruim een kwartier, pauze even. De jury moet zich zo even installeren voor de kooi. De trainingsstallen moeten even de paarden prepareren voor de kooi. Even een bakje koffie. En dan starten we om ongeveer 10:05, tussen 10:05 en 10:10 met de kooi. We started about 15 minutes with the free moving in the arena.
Nou, we liggen prachtig iets achter op het schema, maar we zouden om 9:55 starten en het is inmiddels 9:55. Dus we gaan rustig aan beginnen. Vanmorgen we lagen ietsjes achter op het programma. Maar ook de jury gaf natuurlijk aan, we willen wel graag de tijd nemen voor de hengsten. Heel belangrijk. En loopt het dan een kwartiertje uit, dan loopt het een kwartiertje uit. We hebben er vandaag ook wel een paar niet, dus dan lopen we waarschijnlijk weer iets in. Maar natuurlijk is het belangrijk dat de hengsten goed bekeken worden. En dat er een goed oordeel op papier gezet wordt. We gaan zo starten met nummer 1. De jury heeft bijna de plaats ingenomen. De aandrijvers staan klaar in de baan. En die zijn er volgens mij ook klaar voor. We started with number 1 for the free moving hier in de arena. Ossie van de Brandse Hoeve. De jonge Epke. 1,68 groot. Schofthoogte van 1,68. Een verwantschap van 18,5. De moeder van deze hengst is Lutske van Wolsum. Dat is een jonge onne. Kroon Sportmerrie. De moeder heeft inmiddels ook al een sternakomeling. En de grootmoeder van deze hengst is sterpreferent op 5 gekeurde nakomelingen. En dat is Hedda, sterpreferent en jonge Tjerk Merrie. Number 1, zijt bij Epke. De moeder is Lutske van Wolsum, zijt bij Onne. Lutske is a crown mare. The height of the width is 168. The kinship from 80,5. Nummer 1. Epke Mal Onne. We gaan nu dus wel per groep doen. Groep 1 is nummers 1 tot en met 8. Deze komen dan weer terug stappend in de baan. En dan zal de jury hier een oordeel over geven. Worden ze aangewezen voor de tweede bezichtiging of niet? Dat was de presentatie van nummer 1, Ossie van de Brandse Hoeve. Jonge Epke Mal Onne. Geboren op 14 februari 2020.
En inmiddels komt nummer 2 de arena binnen. Niels SR. Een stokmaat van 1,59. Een verwantschap van 18,5. De vader is Epke. De moeder is Amarens SR. Een stemmerrie uit Tjalle. En SR, dat zegt er ook een beetje de bekende fokkerij van Sjoerd Ruiter uit Nijbees. Het is de eerste nakomeling uit deze merrie, Amarens SR. Een halfbroer van de moeder was in 2020 aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 2, Niels SR. Saait bij Epke. De moeder is Amarens SR. Saait bij Tjalle. Starmare. Kinship of 80.5. Height to Widders 159. Ook uit deze merrielijn komt de dekhengst Jorn 430. Nummer 2, Niels SR, Epke Maltjalle. Dan gaan we naar nummer 4. Nummer 3 is niet meer aanwezig. Jelme van Varg. Een verwantschap van 18,2. Vanmorgen gemeten op 1,65 meter. Een jonge jurre. Komt uit een model AAA merrie van Andries, Driske van Varg. De moeder van deze hengst is in Denemarken model verklaard. En heeft een prachtig sportresultaat gehaald van een AAA. De hengst komt uit stand 27. En onder
anderen uit deze stam komen ook Jasper en Riepke. En de bekende merrie Yeldo W model. Vader Jacob komt ook uit deze stam. Een stam die veel goede keurings, maar ook sportpaarden leverde. En hij heeft er zin in. Nummer 4, Jurre. Zij bij Jurre, Jelmer van Varg. Kinship 80.2. Height of is 165. De moeder is Drieske van Varg. Zij bij Andries. En dat was de presentatie van nummer 4, nummer 4. Jelmer van Varg. En dan komt nummer 5 de baan binnenstappen. Mindert K. Geboren op 30 maart 2020. Een inteelt van 0,78. Een verwantschap van 17,4. Een stokmaat van 1,62. Mindert is een jonge Elias. En de moeder is Rijnske K. Een sterk preferente merrie van Rindert. En dat zegt het al een beetje, ook preferente merrie al. Dus een goed fokkende merrie, die moeder. Overgrootmoeder Anke O, ook sterk preferent. En verderop vinden we nog Yvonne, sterk preferent. Dus veel preferent bloed in deze lijn.
Uit deze lijn heeft ook al een jonge zoon van Marcus in het Centraal Onderzoek gelopen 2020. De hengst Ernst K. De hengst komt uit stam 128. Een hele bekende stam waar ook Leffert, Rijert, Ulbert, Fijke en Tietse uitkwamen. Dus veel preferent bloed in deze lijn. Number 5, Mindert K. Kanchip 74.4. Ives Witters 162. Sided by Elias. De modder is Renske K. Sided by Rindert. De owner en breeder H. Kuiper Oosterend. Number 5. En dat was de presentatie van nummer 5. Er komt inmiddels nummer 6 in de baan. Olaf van der Hofstad, geboren op 21 april 2020. Zijn inteelt van 0,98. Vanschap van 18,4. En een stokmaat van 1,63. De vader is Johannes. De moeder is Tetske van der Hofstad. Een ster sportmerrie van Epke. Dan krijgen we natuurlijk verder in deze Hofstadgroep Lutske van het Hofstad, Dietske van het Hofstad. Allemaal sterpreferente merries en nog zelfs prestatiebloed erin. Deze hengst is de eerste nakomeling van de moeder. De kroonsport triple A-merk Douwina van de Hofstad. De vader Tjalle komt ook uit deze moederlijn. Had een IBOP van 83 punten.
Ik kan ook rustig zeggen dat de familie Algra uit Oudega een heel succesvolle lijn heeft met heel veel succespaarden. Zowel in de keuringsbaan, maar ook zeker in de sport. Number 6, Olaf van der Hofstad. Kinship 80.4. Height of the Witters 163. Side by Johannes. De moeder is Tetske van der Hofstad. Ster Sport. Side by Epke. Dat was de presentatie van nummer 6. En dan krijgen we inmiddels nummer 7 alweer in de baan. Hierna nog eentje, nummer 8. En dan gaan we eerst rondstappen met deze groep. En krijgen we een uitleg van de jury over de hengsten. En dan wordt ook bekend welke hengsten meegaan straks naar Leeuwarden. Altijd weer een spannend moment. Matteo van der Hanebos komt binnenstappen, nummer 7. Geboren op 12 maart 2020. Een inteelt van 0,78. Een verwantschap van 18,4. En een stokmaat van 1,63. De vader van deze jonge hengst is Marcus. En de moeder is Koba van der Hanebos. Kroon triple A. En de moeder, Koba van der Hanebos, werd als 3-jarige kampioen op de fokdag van het Friese paard te Wolvenga. En daarnaast liep ze ook nog een uitstekende IBOP van 84 punten. Dit is de eerste nakomeling van deze merrie. Dan kijken we dan iets verder terug in deze merrielijn. Dan komen we natuurlijk bij de bekende Oldemette motorfokkerij van Anton Schut, waar ook de dekhengsten Gerben en meerdere diverse goede keuringspaarden gefokt zijn. Nummer 7, Matteo van der Hanebos. Kinship 80.4, height of the winners 163. Side by Marcus. De moeder is Koba van der Hanebos. Crown triple A. Side by Johannes.
Dat is de presentatie van nummer 7. Gefokt door mevrouw J.M.J. Wiersma-Bos uit Nieuwebrug. En in eigendom van Hendrik Eppinga uit Oude Midden. Nummer 8, de laatste van deze groep, Jackson uit de Grachten. Geboren op 23 februari 2019. Een 3-jarige dus, is al ster. Inteelt van 3,9%. Een verwantschap van 18,2 en een schofthoogte van 1,66. En zoals u ziet, hij heeft er plezier in. De vader is Menne. De moeder is Loutje van de Wenninger. Een stermerrie uit Dries. Hij is dit jaar al aangewezen geweest voor de voorrijdagen. De moeder is een volle zus van de dekhengst Siert. En de Tjalle dubbel A ster Merrie Doutje van de Wartwij is een halfzus van deze. Hengst uit de bekende Wijkjelijn, stam 38. Die natuurlijk vol zit met kwaliteit van andere dekhengsten, onder andere Tjerk en Djurre. En vroeger natuurlijk in de tuigerij Jelke en Metje, de beide modelmerries van Ritske, komen hier ook uit. Nummer 8, Jackson uit de Grachten. Side by Minne. Height of the width is 166. Kinship 80.2. De moeder is Loukje van de Benninger. Side by Dries. Komt uit de merrielijn met veel preferent bloed. Nummer 8. Dat was de presentatie van nummer 8. En ik zie de ringmeester Harm van der Meulen al klaarstaan. Die wil de andere nummers 1 tot en met 7 ook graag weer in de baan. Dan gaan ze rondstappen.
In deze groep zal nummer 3 niet aanwezig zijn, de rest wel. En dan worden ze nog even weer in de groep wat betreft de stap beoordeeld. Er zal nog enig overleg zijn tussen de juryleden en dan zal daarna de eerste uitslag van vandaag binnenkomen. En gaan we kijken welke hengsten gaan mee straks naar Leeuwarden, naar de hengstenkeuring, naar de tweede bezichtiging. Dan zien we 7 hengsten terug hier in de arena. Nummer 3 is niet aanwezig meer. De eerste staat opgesteld en ik geef het woord aan de heer Bergsma. Ja, goedemorgen. We hebben al een hele groep op straat gehad. En misschien voor het publiek wat minder leuk dat u het niet heel goed kan zien. Maar de manege is niet groter. De straat wordt vanavond opnieuw gestraat. Er zit nog wel een hobbeltje in. En goed, we hebben ze nu in de kooi, de eerste 8. Ik begin met nummer 1. Nummer 1 mag verder. Gaat naar de tweede bezichtiging. Nummer 2, een hengst met een heel edel hoofd, ook een verticale hals, ietsje steil in zijn schouder. Zou in de bovenlijn iets geslotener kunnen zijn. Het paard heeft een voldoende lang kruis. Staat goed in het rastype. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. De stap zou correcter moeten zijn, meer in takt.
en ook iets meer lengte in de stap. In draf is het paard opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. In galop zou hij iets meer opwaarts mogen springen en ook het achterbeen iets meer onder mogen brengen. Dan krijgen we nummer 4. Nummer 4 is een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange, iets zware hals die wat diep uit de borst komt. Zou in de bovenlijn gesloten mogen zijn. Ook kruislinnen zou iets beter aangesloten mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard is nogal wat sabelbenig. In stap is hij ongelijk in het voorbeen. Zou je ook meer ruimte mogen maken. In draf zou je ook het voorbeen iets meer mogen uitleggen. En de bewegingsafloop zou correcter mogen zijn. In galop mag hij wat opwaartser. Nummer 5 mag naar de tweede bezichtiging. Nummer 6, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een hals die voldoende lang is, iets onderhals, schouder is wat steil, in de rug is hij voldoende sterk, kruis is voldoende van lengte. In de stap zou je iets meer ruimte mogen maken en neigt hij wat naar de overcoat. De draf is voldoende gedragen, mag meer souplesse in zijn lijf hebben. In galop is hij voldoende ruim met voldoende afdruk. Gaat niet verder. Nummer 7 naar de tweede bezichtiging. En ook nummer 8 naar de tweede bezichtiging. Dankjewel Piet Bergsma voor de uitleg van de eerste groep hengsten. De nummers 1 tot en met 8. Waarvan we nummer 1, 5, 7 en 8 weer terugzien in Leeuwarden in januari. The next numbers go to the second viewing. Number 1, number 5, number 7 and number 8. De jury heeft inmiddels de plaats weer ingenomen. En dat houdt in dat nummer 9 binnen mag komen. Of is inmiddels al binnen. Manoog van Burmania.
geboren op 19 maart 2020. Een inteelt van 3,3. Een verwantschap van 17,7 en een stokmaat van 1,63. De engste is een jonge Vonger en de moeder is Noor F., een stermerrie van Andries. Als we verder in deze lijn gaan zien, dan zien we Aukje L., sterpreferent, maar ook Pauline, sterpreferent, de moeder van Rijtse en Ties. Kom ook uit deze lijn. En voor een aantal weken terug is Kees goedgekeurd en komt ook uit deze foklijn. Nummer 9, Mano van Birmania, kinship 17.7. Height of it is 163. Side by Vonger. De moeder is Noor F. Star. Side by Andries. Mano is gefokt en in eigendom van R.A. Faber uit Sint-Nicolasga. En inmiddels staat opgesteld nummer 10, koning van Piketjelp. Komt uit stam 8, geboren op 9 mei 2019.
Vanschap van 18.0 en een stokmaat van 1,63. De vader is Marcus, de moeder is Pirke, een stermerrie uit Maurus. En deze hengst komt uit de sterke merrielijn van Jelle Bouma, stam 8. Een zeer predikate lijn met veel sportpaarden. Karakterpaarden, echte tuigpaarden. Grootmoeder Annetje bracht de bekende concoursmerrie Ietjen, vader Ulke. En de beide dekhengsten Maaien en Wardi. Een Inchken, ja, dat is natuurlijk een van de betere tuigpaardmerries die we in ons stamboek hebben gehad. Veel prijzen gewoon in de concoursvelden. Nummer 10, Keening of de Picket Challenge. Kinship 18.0. Highest the winners 163. Side by Marcus. De mother is Pirken. Starmare. Side by Maurus. En de fokker-eigenaar van deze hengst is A. Bouma uit Boelens-Laan. En dat was de presentatie van nummer 10.
En inmiddels staat nummer 11, de jonge Johannes-zoon Marijn van der Hofstad opgesteld. Geboren op 19 mei 2020, inteelt van 0,9%. Een vanschap van 18,5 en een schofthoogte van 1,65. De moeder is Sport Kroonmerrie van Beert, de oudste van de Hofstad. En dan komen we weer in deze lijn, daar we net ook een hengst uit hadden. Een hele predicaatrijke lijn met veel prestatie, of zelfs prestatiebloed, maar ook veel ster en preferent. De hengst is een halfbroer van de Kroonsport AAA Merrie Douwina van de Hofstad. We haalden een IBOP van 83 punten. De familie Algra is fokker en eigenaar van deze hengst. Een succesvolle lijn met ook veel keuringspaarden, maar ook zeker sportpaarden. Nummer 11, Marijn van der Hofstad. Kinship 80.5, Height of the Widders 165, side by Johannes. De moeder is Duitsen van der Hofstad. Crown Sport, side by Beert. Owner en breeder F. Algra uit Oudega. En dat was de presentatie van nummer 11, Marijn van der Hofstad. En inmiddels staat opgesteld nummer 12, Nico van de Egberdinohoeve.
Geboren op 7 februari 2020. Een verwantschap van 18,6 en een stokmaat van 1,67. Nico is een jonge Jouwe. En komt uit Marieke van de Erberdinenhoeve. Een ster sportmerrie uit Norbert. In 2020 was een halfbroer van deze hengst, Ebert van de Erberdinenhoeve, aangewezen voor de voorrijdagen. Een jonge Nane. En deze doet het nu zeer verdienstelijk in de sport onder Demi van Ispen. Zowel aangespannen als onder het zadel. Een moederlijn met veel predicaten, maar ook veel sport. En in eigendom van stal Jede uit Vledder. Nummer 12. Nummer 12, Nico van der 80.6. Height of the winners 167. Side bij Jouwe. En dat was dan alweer de presentatie van nummer 12. Dan staat alweer nummer 13 voor de jury. Murk van Munsterdik. Een verwantschap van 18,5. En een schofthoogte van 1,63. De vader van deze hengst is Marcus. En de moeder is de bekende Tjallemerrie. Witske Model Sport AAA. Een merrie die in 2018 als 3-jarige de centrale keuring won. En werd dit jaar model verklaard op de centrale keuring hier te Harig. Deze hengst is de eerste nakomeling uit deze merrie. En ook uit deze stam komt de dekhengst Gerben. De fokkers en eigenaren zijn G. Samplonius en Maatje Vriend uit Wil Willems. diegene met dat rammeldoosje wegdoen? Murk van de Munsterdik. Kinship 80.5. Height of the winners 163. Signed by Marcus. The mother is Witske Model Sport. Signed by Tjalle. Van nummer 13.
de jonge Marcus. En dan komt nummer 14 de baan binnenstappen. Menno Jacob van het Butterheim. De vader van deze jonge hengst is Johannes. En de moeder is een kroon dubbel A, Mary van Torben. Amelie. Hij was in 2019 als 3-jarige kampioen op de Volkdag, het Friske Greithinder in Drachten. Deze hengst is de eerste nakomeling uit deze merrie. En ook uit deze lijn komt de Ferde 350. Dus weer een mooie bloedlijn voor deze hengst. Fokker-eigenaar mevrouw E. Russen Klaasens uit Wijnjewoude. Nummer 14 Menno Jacob van het owner en breeder E. Russen Klaasens uit Wijnjewoude. Nummer 14 is in de baan. En dan krijgen we inmiddels nummer 15 in de baan. Nano van der Klei, geboren op 10 maart 2020. Verwantschap van 18,6. Een schofthoogte van 1,64. Nano is een jonge Jouwe.
En de moeder is Yveske van der Klei, een model AA-merrie van Beert. Deze merrie, de moeder van deze hengst, is dit jaar een model verklaard. En haar volle zus Chieke van der Klei is ook al model AA. En voor de kenners onder ons komt deze hengst dus uit de Leijendekkerlijn, stam 25. En de eigenaar, de fokker is de familie Braam uit Voorst. En de eigenaar is R. Hakkers uit Rezerveen. Number 15, Nano van der Klei. Height of the Winners 164. Kinship 80.6. Side bij Jouwe. De mother is Yveske van der Klei, model. Side bij Beert. De breeder is Braam Voorst en de owner is S. Hakkers uit Rezerveen. Nummer 15, Jouwe maal Beert. En dat was de presentatie van nummer 15. Gaan we naar nummer 16. En dat houdt meteen in dat het dan ook alweer de laatste van de tweede groep is. Daarna krijgen de nummers 9 tot en met 16 weer stappend terug in de baan. Dus de laatste in deze groep. Nummer 16. Jaapie van der Annehoeve. Inmiddels al ster, geboren op 24 april 2019. Heeft een schofthoogte van 1,64 en een verwantschap van 18,4. Inteelt 0,7%. Jaapie is een nazaat van Tiemen. En de moeder is Hilly van der Zuiderwaard, een bekende merrie natuurlijk. Model, sport, preferent, prestatie. De vader van deze merrie is de hengst Tjerk. Deze hengst heeft het afgelopen jaar al de voorrijdagen doorgelopen. Dus kent het spelletje al een beetje. Zijn halfbroer Hille van der Annehoeve werd
vorig jaar aangewezen voor de voorrijdagen. En Halsers Mette van de Annehoeve, inmiddels kroondubbel A, werd als 2-jarige algeheel kampioen van de Fokdag Noord- en Zuid-Holland. Zoals ik al aangaf, Hilly van der Zuiderwaard, de moeder van deze hengst, de model sportpreferentieprestatie. Zowel qua fokkerij, maar ook qua prestaties heel interessant. Nummer 16, Jaapie van de Annehoeve. Height of is 164, kinship 80.4. Zij bij Tiemen. De moeder is Hilly van der Zuiderwaard, model sport preferent. Zij bij Tjerk. Fokker, breeder JAM Wit uit Heemskerk. En de eigenaar, owner, de heer J. Kleinstra uit Groningen. Nummer 16 galoppeert inmiddels rond en is de laatste van deze tweede groep. Inmiddels stapt groep 2 rond. De nummers 9 tot en met 16. En natuurlijk zijn we heel nieuwsgierig welke van deze hengsten gaan we straks in januari terugzien in de tweede bezichtiging. En zoals we natuurlijk weten, ze staan er allemaal top voor. Maar ja, het is niet voor iedereen weggelegd om mee te gaan straks naar Leeuwarden. Een complete groep. 8 hengsten.
Ook in de groep worden ze nog even weer bekeken door de jury. En dan zal ik zo het woord geven aan de heer Piet Bergsma. Ze stappen nog rond. Deze 8. De vorige groep natuurlijk 4 door. De nummers 1, 5, 7 en 8. En natuurlijk blijft de vraag nu. Hoeveel uit deze groep gaan er door naar Leeuwarden? Onze tweede groep, nummer 9, tweede bezichtiging. Nummer 10, tweede bezichtiging. Tweede bezichtiging. En nummer 11, ook tweede bezichtiging. Nummer 12, een hengst met een voldoende edelhoofd, voldoende halslengte, heeft een goede schouderlegging. In de rug zou je sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte iets hellend, het paard is licht sabelbenig. In stap is het paard slecht te beoordelen, hij is heel druk en heel onrustig. In draf mist de hengst wat ruggebruik en dan zou je het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. In galop mag je meer bergop en zou je iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. Nummer 13 is een hengst die is voldoende edel in zijn hoofd, is iets horizontaal in zijn hals, zijn schouder is schuin. Heeft een goed ontwikkeld schoft, zou ietsje sterker in de rug mogen zijn. Kruis zou ietsje meer lengte mogen hebben. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap zou meer tact mogen hebben en ook iets meer ruimte. In draf dan zou je meer tot dragen mogen komen en ook iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. In galop mag je meer bergop en ook daarin iets meer lichaamsgebruik.
Nummer 14 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, ietsje stijl in zijn schouder. Sterke bovenlijn, een kruis is voldoende van lengte. Paard zou in de stap ook meer tact mogen hebben. En in draf mag hij meer te dragen komen. De galop is hij voldoende bergop, maar zou hij iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. Nummer 15. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft een verticale hals, ietsje stijl in zijn schouder. Voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. Kwaliteit beenwerk is voldoende. De stap is voldoende ruim en dan heeft hij ook voldoende lichaamsgebruik. In draf blijft hij wat neerwaarts en heeft hij wat een hoger ritme en mag hij meer te dragen. In galop zou hij ook iets meer bergop mogen en ook iets meer te dragen mogen komen. Nummer 16, tweede bezichtiging. Dankjewel, heer Bergsma, voor de uitleg van deze tweede groep deze ochtend. Nummer 9, nummer 10, nummer 11 en nummer 16 gaan mee naar de tweede bezichtiging straks in Leeuwarden. Nummer 9, 10, 11 en 16. Number 9, number 10, number 11, number 16. Go to the second viewing in Leeuwarden. Dan gaan we alweer naar de derde groep van deze ochtend. En dan starten we zo weer met nummer 17. We wachten even tot de jury de plaats weer in heeft genomen. De groep de baan verlaten heeft. Weer even rust. En dan mag zo de volgende binnenkomen. Inmiddels staat nummer 17 opgesteld.
Maestro W van de Pixen. Geboren op 26 maart 2020. Merriestam 15. Een verwantschap van 17,8. Een stokmaat van 1,63. Maestro is een jonge Jouwe. En komt uit Chic du Chardonnay. Een stermerrie uit Jelke. De hengst is een halfbroer van oud-kampioen van de Fokdag. Het Friese paard de Wolfga. Wietse dame van de Pixen. Een kroon dubbel A-merrie van Pier. En in de moederlijn van deze hengst vinden we ook de bekende chique dame model preferent prestatie. Een merrie uit Feitse. En natuurlijk chique dame, de moeder van een aantal, maar liefst 3 modelmerries al. Adeldame, gouddame, ze komen allemaal uit deze lijn. Stam 15 en vooral deze tak, boordevol kwaliteit en fokkracht. Nummer 17, Maestro van de Pixen. Out of the winners 163. Kindship 70.8. Sired by Jouwe. De moeder is Chic du Chardonnay. Starmare sired by Jelke. Fokker-eigenaar, owner en breeder R.E. Wijnstra uit Daarle. Nummer 17. Jouwe maal Jelke. En dat was de presentatie van nummer 17. En inmiddels komt nummer 18 rustig binnenstappen. Nummer 18 is Murk van Eegmariep. Geboren op 11 mei 2020. Inteelt van 0,5%. Een verwantschap van 18,4. En een schofthoogte van 1,63 meter. Murk is een jonge Johannes. En de moeder is de kroon sportmerrie Heidske van Verwalde. Een jonge Heidse. De stalnaam zegt het natuurlijk al een beetje van moederskant Verwalde. Die komt bij Klaas Bakkerweg, een bekende lijn natuurlijk. Met op generatie preferent bloed.
Zo zien we daar Samarinske van Verwalde, sterpreferent kroonjuweel. Femke van Verwalde, sterpreferent. En Grietje van Skuzem, sterpreferent kroonjuweel. Een zeer predicaat volle lijn. Ook de dekkingst Wiebe komt uit deze merrielijn. Een halfbroer van deze hengst, een jonge Tjalle, heeft reeds in 2019 het Centraal Onderzoek doorlopen. Nummer 18, Murk van Egmariep. Height of the Winners 163, Kinship 80.4, sired by Johannes. De mother is Heidske van Verwalde, Crown Sport, sired by Heidse. De fokker-eigenaar, breeder en owner, J. Hilverda uit Akmarijp. Nummer 18. En inmiddels nummer 19 komt in de baan. Oets van Nederland Staten, geboren op 3 mei 2020. Een inteelt van 1,1%, vanschap van 17,9 en een schofhoogte van 1,71 meter. De vader is Marcus. De moeder is Iris van Smitjesland, een stermerrie van Liekelen. En in de moederlijn vinden we dan ook de kroonsporthalfzussen Wendy en Corina van de Tipsterwaai. Een fokkerij van Weilen Jan Hendrik Dijkstra uit E. Nummer 19. Fokker is T. Koning uit Gaast. En de eigenaar is Hendrik Eppinga uit Oudemerdum. Nummer 19. Oets van Nederlandstaten. Side bij Marcus. Height of the Winners 171. Kinship 70.9. De moeder is Iris van Smitjesland. Staarmeer, side bij Liekelen.
dat was de presentatie van nummer 19. Dan krijgen we zo nummer 20 in de baan. Nummer 20, Onyx van der Sprong. Geboren op 8 februari 2020. Inteelt van 2,1%. Vanschap van 18,0. En een schofthoogte van 1,63. Een jonge nazaat van Jouwe, 485. En Diamant van der Sprong is de moeder. Model, want de moeder van deze hengst zit niet zo ver meer van zijn preferentschap. Dekhengst Onne komt ook uit deze tak van stam 145. Nummer 20. Gefokt en in eigendom van mevrouw A. van Kempen, Elberse uit Rijkevoort. Nummer 20, Onyx van der Sprong. Either to Witters 163, Kindship 80.0. Sired bij Jouwe. De moeder is Diamant van der Sprong. Model Sport. Sired bij Andries. Owner en breeder. Mrs. A. van Kempen, Elberse uit Rijkevoort. Nummer 20. Jouwe maal Andries. Nummer 21 is niet meer aanwezig. En dat houdt in dat we dus nummer 22 nu in de baan krijgen. Dus nummer 21 niet meer aanwezig. Nummer 22 op dit moment in de baan. Melis uit de Grachten. Geboren op 26 maart 2020. Een inteelt van 1,3. Vanschap van 18,2. En een stokmaat van 1,63 meter. Melis is een jonge Tiemen.
En de moeder is Imke D. Stermerrie van Wieberen. De moederlijn komt uit stam 128 en dat is natuurlijk een hele bekende en goede stam met onder andere Leffert, Rijert, Ulbert, Fijke en Tietse. Komen allemaal uit deze lijn. De moeder van Leffert en Tietse, Bonsje, vinden we ook rechtstreeks in deze moederlijn van deze hengst. Melis Utergrachten is in eigendom en gefokt door de heer M.H.A. Schothorst uit Soest. Nummer 22, Melis Utergrachten. Side by Timmen. De moeder is Imke D. Starmare, side by Wibberen. Kindchip 80.2. Highest Witters 163. Breeder en owner Schothorst uit Soest. Nummer 23 zullen wij ook niet meer terugzien in de kooi. Dan gaan we naar nummer 24. Macho uit de Grachten, geboren op 24 februari 2020. Komt uit stam 2. Heeft een verwantschap van 18,9 en een schofthoogte van 1,67. De vader van deze hengst is Mathies 504. En de moeder is Jara uit de Grachten. De stemmer uit Alwin. De grootmoeder is Isis S.A. Kroon sportpreferent. En dan gaan we verder terug. Sterpreferenten binnen Nista van Sinade en Sita van Sinade. De bekende lijn natuurlijk van de familie Oosterbaan. Volle broer van de moeder is ook al aangewezen geweest voor de voorrijdagen. En vanaf grootmoeder hebben we 5 preferente merries in deze moederlijn.
Macho is gefokt door Schothorst uit Soest en in eigendom van Kleinstra uit Groningen. Nummer 24, Macho uit de Grachten, side by Matisse. Height of the winners 167, kinship 80.9. De modder is Yara uit de Grachten. Stamer side by Alwin. Breeder Schothorst Soest, owner Kleinstra Groningen. En dat gaat alweer snel, want dat was ook alweer de laatste in deze groep. Dan krijgen we de nummer 17 tot en met 24 weer terug in de baan. Houd iets afstand, jongens. De baan is groot genoeg. We willen absoluut geen ongelukken vandaag. Houd afstand. Het zijn nog jonge hengsten. Ze zien vandaag weer veel nieuwe dingen. Ze leren ook heel veel vandaag. Neem de tijd. Twee niet aanwezig in deze groep, 21 en 23. We houden er dus 6 over. Zoals u ziet, de jury gaat weer naar het midden van de baan. Zal ze nog even beoordelen in de groep. En de teller staat op het moment op 8 hengsten. De nummers 1, 5, 7, 8, 9, 10, 11 en 16 zijn inmiddels aangewezen. En komen er uit deze groep daar nog weer wat bij. Dat gaan we zo afwachten. Daarbij geef ik zo het woord aan de heer Bergsma.
Nummer 17 heeft halt gehouden en het houdt in dat we beginnen met de uitleg van deze groep. En gaan we zien welke hengsten meegaan naar Leeuwarden. Nummer 17, tweede bezichtiging. Nummer 18. Een hengst met een voldoende edel hoofd. Heeft ook een lange hals die verticaal is. Goede schouderligging. Zou in de bovenlijn wat geslotener mogen zijn. Heeft een voldoende lang kruis. Paard is licht zabelbenig. In stap zou je wat meer tact mogen hebben en ook iets meer ruimte. In de draf is hij voldoende ruim, maar zou hij iets meer tot dragen kunnen komen. In galop is hij voldoende bergop, maar mist hij wat lichaamsgebruik. Nummer 19. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft ook een lange hals die goed verticaal geplaatst is. Ietsje stijl in de schouder, wat strak in de bovenlijn. Kruis is lang en ook goed van ligging. Het achterbeen is wat sabelbenig. In stap zou je wat meer activiteit mogen vertonen. Is hij voldoende ruim. In draf mag hij meer te dragen komen en zou je wat meer snelheid in het achterbeen kunnen hebben. Galop is voldoende bergop, maar zou je meer te dragen mogen komen. Nummer 20 is ook een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals. En die ook goed verticaal geplaatst is. Hengst met veel res. Schouder is goed van ligging. De hengst zou in de bovenlijn wat geslotener mogen zijn. Wat sterker mogen zijn. Ook in de verbindingen kruis-lenden zal hij wat sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Paard is ook licht sabelbenig. In stap is hij voldoende ruim, maar zou hij wat meer buiging in zijn sprongen mogen hebben. In draf mist hij wat tact en komt hij niet tot dragen. In de galop is hij wat stuiterig en is hij onstuimig. Nummer 22 zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Heeft een voldoende schouderligging, ook voldoende van lengte. Paard is neerwaarts gebouwd, zou ook iets sterker in de rug mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Het achterbeen is zabelbenig. De stap is voldoende van ruimte, maar mist daarin wat tact. In draf is hij ruim en heeft hij een goed gebruik van het achterbeen. In galop zou hij meer bergop mogen en ook iets meer lichaamsgebruik. Nummer 24, tweede bezichtiging. Dankjewel, heer Bergsma, voor de uitleg van deze derde groep. Nog één groep te gaan voor de pauze. De nummers 17 en nummer 24 zien we terug. Straks in januari in Leeuwarden. Number 17 and number 24 go to the second viewing in Leeuwarden, January.
Nummer 25, Maurits van HMV. Geboren op 10 februari 2020. Een schofthoogte van 1,70 meter en een verwantschap van 18,1. De vader van deze hengst is Marcus. En de moeder is Gonda van de Domstede, model sportpreferent. En een dochter van Pier. Ook wel mooi om te weten dat deze moeder op de eerste 4 nakomelingen direct preferent is verklaard. De stamboekhengst Uwe komt ook uit deze moederlijn. En ook de modelpreferente Jurien Merre Birte M. komt uit deze stam Merrielijn. En de fokker-eigenaar is Friesenstal van HMV uit Olst. 25, Maurits van HMV, side bij Marcus. De moeder is Gonda van de Domstede, model sport preferent. Side bij Pier, height of the winners 170, kinship 18.1. Owner en breeder Friesenstal van HMV uit Olst. En dan stelt zich alweer op nummer 26. Mijne komt uit stam 25, geboren op 10 april 2020. Heeft een stokmaat van 1,59. Verwantschap van 18,7. De vader van Mijne is Menne. En de moeder is Piertje Tertske. Een kroon sport dubbel A-merrie van Tjalle. Een merrie die uit de bekende Vesta-lijn komt van stam 25. Gefokt en een eigendom van O. Boonstra uit Oude Haske. Nummer 26, Mijne. Height of the winners 159. Side bij Menne. De moeder is Piertje Tetske. Crown Sport. Side bij Tjalle. En de owner en breeder is A.O. Boonstra uit Oude Haske.
En dat was de prestatie van nummer 26. We zijn inmiddels met de laatste groep bezig voor de pauze. En alvast een klein beetje vooruitkijkend naar het middagprogramma. Zal dit waarschijnlijk toch iets later starten. We liggen op het moment ongeveer een kwartier tot 20 minuten achter op het schema. Maar we willen graag de tijd nemen voor de hengsten, dus waarschijnlijk starten we vanmiddag iets later. Het programmaboekje zegt 1 uur, maar het zal eerder 1:15, 1:30 worden. Maurice van het pompenbeleid, nummer 27. Een schofthoogte van 1,65 en een verwantschap van 18,9. Een jonge Mathies. En de moeder is Willemijn van het pompenbeleid. En Mary van Maurits. De stamboekhengst Obe komt ook uit deze Marylijn. Evenals de goedfokkende Eibert 419. Model Merrie AAA. I-Merrie Silke van de Ridderrijk van de familie Duiven het Hartvert. Ook een lijn waar veel tuigpaardbloed in zit. Natuurlijk Carson R, de Rijtse en Pieter Paul, de jonge Vetse. Waren bekend in de concoursvelden. De stalnaam zegt er natuurlijk al, Pompenbeleid. De fokker-eigenaar is Willem Wester uit Sint-Nicolaasga. Number 27, Maurice van Pompenbeleid. Height of the winners 165, kinship 80.9. Sided by Mathies. De moeder is Willemijn van het Pompenbeleid. Sided by Maurits. Owner en breeder Willem Wester, Sint-Nicolaasga.
Nummer 28 staat opgesteld Melle van der Karik. Geboren op 23 maart 2020. Komt uit stam 15. Heeft een stokmaat van 1,63. En een verwantschap van 18,6. Melle is ook een Mathies. En Tjalling, we willen graag de boel nog wel een beetje heel houden. We hebben er nog een paar vandaag. Het gaat goed volgens mij. Hij knikt goed. Duim omhoog. En Jelme, de halfbroer Doede van de Kleiterp werd in 2020 ook aangewezen voor de voorrijdagen. De moeder is Fenna van der Alderdiek. Sterpreferente Mary uit Lutger. En de fokker-eigenaar Stedeboer uit Sint-Johannesga. Melle van der Karik. Mathies. Zijt bij Mathies. Hij is de winners 163. Dit paard, sorry dat ik je onderbreek, maar dit paard moet even een nieuw ijzer onder en even wat tot kalmte worden gemaakt. Nummer 28 mag de baan verlaten. Mist even een ijzer. Dat was de presentatie van nummer 28. Gaan we naar nummer 29. Nummer 29, Nout van de Burgermerheide. Geboren op 8 april 2020, een inteelt van 0,2%. Komt de stam 110. Heeft een stokmaat van 1,71 meter en een verwantschap van 17,3. De vader is Omer en de moeder is Trude van de Burgermerheide. Een stermerrie uit Tjalle. Trude van de Burgermerheide komt ook uit deze lijn en is oud jeugdkampioen van de Fokdag Taart Behoort. En natuurlijk de alom bekende Mary, model preferente prestatie Mary Wildtje A. Vader Theeuwers komt ook uit deze Marylijn. Wildtje A heeft destijds de stamboekhengst Detmer gebracht. De fokker is PH van der Meulen uit Hurrigerijp. En de eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwet. Nummer 29. 29. Nout van Burgermerheide. Zaaid bij Omer. De moeder is Trude van Burgermerheide. Zaaid bij Tjalle. Een stamer. Kinship 70.3. And the height of the winners 171.
Nummer 30 inmiddels in de baan. Nicolaas Oud-Olle Kloosterveen. Komt uit stam 15, is geboren op 10 februari 2020. Komt uit merriestam 15. Heeft een inteelt van 18,3%. Of een verwantschap van 18,3. En een stokpaard van 1,65 meter. De vader van deze hengst is Menne en de moeder is Madame Oud-Olle Kloosterveen. Een stermerrie van Jasper. Daarvoor vinden we natuurlijk ietsje de sterpreferente triple A-merrie en Esther V. sterpreferent dubbel A. En de bekende dressuur Craig Lex Oud-Olle Kloosterveen. De jonge Branders komt uit dezelfde moederlijn. En de stalnaam zegt er natuurlijk al een beetje. De fokker en eigenaar is mevrouw Gerda Oldenburger Wessels uit Hooghalen. Number 30. Nicolaas Oud-Olle Kloosterveen. Height of the Widders 165. Kinship 80.3. Side by Menne. The mother is Madame Oud-Olle Kloosterveen. Starmare, side by Jasper. Breeder en owner Gerda Oldenburger Wessels uit Hooghalen. Dan krijgen we nog nummer 31 en 32 en dan hebben we het ochtendprogramma klaar. Daarna gaan we pauze houden. Maar eerst krijgen we nog nummer 31 en 32. 31 staat inmiddels bijna opgesteld om zijn opwachting te maken in de kooi. Nick van Buma. Geboren op 1 mei 2020. Een inteelt van 2,9%. Schofthoogte van 1,65 en een verwantschap van 18,7. De vader is Mathies. En de moeder is Wieteke Maria H. Een
Een stermerrie van Onne. De stamboekhengst Abel. 344 komt ook uit dezelfde moederlijn. En als je dan in de moederlijn kijkt, dan zie je de Maria H. en Tetske Maria H. Dat zijn dus de bekende merries uit de lijn van Heida uit Scharsterbrug. Fokker-eigenaar A. Buma uit Oosterzee, nummer 31. 31, Nick van Buma. Height of the Widders 165, kinship 80.7. Side by Mathies. En de moeder is Witteke Maya H. Side by Onne, een staarmer. Owner en breeder A. Buma, Oosterzee. En dat was de presentatie van nummer 31. En dan krijgen we nummer 32 in de baan. Ik zie geen nummer, maar ik ga ervan uit dat dit nummer 32 is. De laatste in deze groep, ook de laatste voor de pauze. Aan de andere kant zit wel een nummer. Inderdaad, nummer 32. Marcel van der Ridderdiek, geboren op 25 maart 2020. Een verwantschap van 18,0. En een schofthoogte van 1,65 meter. De vader is Tjebbe. En de moeder is Minke van Tjerkhaast. Een ster-dubbel A-merrie van Wietse. En interessant in deze moederlijn is wel de grootmoeder van deze hengst, Elkje van Tjerkhaast. Stamboek preferente prestatiemerrie
van Ulken die uitmuntend fokte. Deze merrie bracht onder andere de stamboekhengst Walt 487 en de Kroon Sport A merrie, ook van Wietse. Fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. 32, Marcel van der Ridderrijk. Side bij Tjebbe. De motor is Minke van Tjergaast Star. Side bij Wietse. Height of the Winners 165. Kinship 80.0. Owner en breeder A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Nummer 32. Tjebbe maal Wietse. Helemaal gek. De jury wandelt inmiddels alweer richting het midden van de baan, het midden van de arena, de kooi. De laatste groep voor de pauze. Nou.
De laatste groep 25 tot en met 32. Voor de pauze. En als ik het zo nu een beetje bekijk en ook voor de trainingstallen voor na de pauze. We zouden om 12:30 klaar zijn. Dat wordt 1:10. Dus dat houdt in 20 minuten later. Dus wij starten dan ook 20 minuten later na de middag. Dus 1:45 starten we weer met het middagprogramma. We willen graag even allemaal pauze. Even wat eten en drinken. En dan starten wij weer om 1:45. Onze laatste groep voor de pauze. Ik begin met nummer 25. Een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Iets horizontaal in de hals. Goede schouderligging. Voldoende sterk in de rug. Kruislendenpartij zou ietsje sterker aangesloten mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard zou in stap meer tact mogen hebben en ook iets meer ruimte. In draf blijft hij wat op de voorhand. Zou je iets meer te dragen mogen komen en ook iets meer lichaamsgebruik. In galop heeft hij voldoende sprong, maar ook daarin zou je iets meer souplesse kunnen hebben. Nummer 26, volgende ronde, tweede bezichtiging. Nummer 27. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer halslengte kunnen hebben. Is een beetje stijl in zijn schouder. De rug is voldoende sterk, is ietsje strak op zijn lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard zou iets meer bespiering op een schenkel mogen hebben. Ook heeft wat een lang achterbeen. De stap mist er wat ruimte in het voorbeen. Zou ook wat actiever in het achterbeen mogen zijn. De draf mist het paard nog wat ruggebruik en zou wat meer kracht kunnen hebben. In galop is hij voldoende opwaarts, maar zou je krachtiger kunnen zijn en ook meer sprong kunnen hebben. Nummer 29. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft ook voldoende halslengte. Schouder is wat steil, heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte kunnen hebben, is ook iets hellend. Paard is ook een beetje onstuimig, komt redelijk dicht bij me. De stap zou wat ruimer mogen zijn. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij wat een hoog ritme en zou hij meer te dragen mogen komen. In galop blijft hij wat neerwaarts en ook daar zou hij meer mogen dragen. Nummer 30. Is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd heeft. Heeft een lange hals, goede schouderligging. Ook een sterke bovenlijn. Is iets gerekt in het middenstuk. Kruis zou wat meer lengte kunnen hebben. Paard heeft een voldoende lang voorbeen. Is een beetje hol in zijn voorbeen. De stap zou wat meer tact mogen hebben. Is voldoende ruim. In draf mag hij meer te dragen komen. En zou hij ook iets meer tact kunnen hebben. In galop heeft hij voldoende sprong, maar mist daarbij het lichaamsgebruik. Nummer 31 gaat door naar de volgende ronde. Nummer 32. Tweede bezichtiging.
Dankjewel Piet voor uitleg. We lopen precies 20 minuten achter. Dus dat houdt in dat we niet om 1 uur, maar om 1:45 starten met het middagprogramma. We nemen even de tijd. Nummers 26, 31 en 32 mogen door naar de tweede bezichtiging. Number 26, 31 en 32 go to the second viewing in Leeuwarden.
Over enkele minuten gaan we starten met het middagprogramma. Zoals vanmorgen al bleek zijn we ietsjes uitgelopen, 20 minuten. Maar het is belangrijk dat ze goed beoordeeld worden en dan maar 20 minuutjes later thuis. Het mag niet ten koste gaan van de hengsten, denk ik. Dus wat dat betreft is het allemaal super verlopen. We gaan zo starten om 2:50 met nummer 33. En we beginnen zoals net als vanmorgen weer met 4 groepen op de straat. En daarna gaan we weer naar de kooi. En inmiddels staat nummer 33 opgesteld voor de jury. En we gaan weer beginnen. Mijntje van der Marre komt uit stam 19, geboren op 1 maart 2020. Heeft een verwantschap van 18,0. De jongen Alwin, de moeder is Famke van der Marre. Een stemmerrie van Arjen. De fokker is D. van Voeken uit Bolsward. En de eigenaar is de heer EBH van Onselen uit Ansen. Nummer 33. En als ik het goed heb, is die gemeten op 1,61. Mijntje van der Marre. Height of the Widders 161. Side bij Alwin. De moeder is Famke van der Marre. Marne. Een starmare side bij Arjen. Breeder D. van Voeken uit Bolsward. En de owner
Mrs. E.B.H. van Onselen uit Ansen. Nummer 33 staat opgesteld voor de jury. Nummer 34. Okke K. De vader is Bartele. De moeder is Theodora K. Stemmerie van Ritsen. De hengst is gemeten op 1,64 meter. En de fokker-eigenaar is de familie J.A.M. Kruis uit Heeg. Nummer 34. Okke K. Geboren op 4 mei 2020. Nummer 34. Okke K. Said Bartele. De moeder is Theodora K. Staarmer Said Ritsen. Breeder en owner J.A.M. Kruis uit Heeg. Height of the Winners 164. Nummer 34 staat inmiddels opgesteld. Okke K. op de straat. En dan gaan we alweer naar nummer 35.
Otto, geboren op 24 april 2020, komt uit stam 11. De vader is Gerben en de moeder is Vera van der Meijkade, een stermerrie van Reinder. De fokker is J. Lopers uit Alteveer en de eigenaar is Stoeterij Galoper uit Berkel en Roderijs en de heer Vink Horses van Gerlof Vink uit Maurik. De hengst heeft een stokmaat van 1,67 en is geboren op 24 april 2020. ...35, Otto. Saaid bij Gerben. De moeder is Vera van der Meijkade. Staarmeer saaid bij Reinder. De breeder is J. Lopers Alteveer. Owner Stoeterij Galoper Berkel en Roderijs. En de heer Vinkhorses uit Maurik. Height of the width is 167. 1,67 gemeten. Otto nummer 35. Inmiddels staat nummer 36 opgesteld voor de jury. Marcus van Heemstede, gemeten op 1,63, geboren op 3 maart 2020. De vader is Johannes en de moeder is Lady Nora van de Heemstede, een stemmerrie van Norbert. De fokker-eigenaar is mevrouw J.G. Peek Lanser uit Houten. Nummer 36, 36, Markies van de Heemstede. Height of the width is 163. Saaid bij Johannes. De moeder is Lady Nora van de Heemstede. Saaid bij Norbert, een staarmeer, breeder en owner J.G. Peek Lanser uit Houten.
En inmiddels staat nummer 37, Niels P.J. voor de jury. 10 maart 2020 geboren. De vader is Marcus, 491. Niels P.J. heeft een stokmaat van 1,70. En de moeder is Amanda Z. Een kroon dubbel A-merrie van Norbert. De fokker-eigenaar is mevrouw J.C. van der Ark en P. Wimmerga uit Oud-Woude. Nummer 37. Number 37, Niels P.J. Height of the Wit is 170. Zijde bij Marcus. De moeder Amanda Z. Kroon. Zijde bij Norbert. Breeder en owner J.C. van der Ark en P. Wieberga uit Oud-Woude. En dan gaan we nummer 38, Marten van der Marne. Geboren op 29 maart 2020. Heeft een stokmaat van 1,58. De vader is Alwin. En de moeder is Romy van der Marne. Een kroonpreferente dubbel A-merrie van Jasper. En de fokker is D. van Voeken uit Bolsward. En de eigenaar is mevrouw G. van der Haar uit Lunteren. Nummer 38. Marten van der Marne. Zijde bij Alwin. De moeder is Romy van der Marne. De crown mare. Zijde bij Jasper. De breeder D. van Fokken uit Bolsward. En de owner is Mrs. G. van der Haar uit Lunteren. Height for winners 158.
Jibbe van de Grote Welen staat opgesteld, nummer 39. De vader is Alwin, de moeder is Famke van het Zonnes. Een kroon triple A Mary van Jerke. Jibbe is gemeten op 1,66, is van 18 maart 2019, komt uit stam 2. De fokker is de heer J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. En de eigenaar is E.B.H. van Onselen uit Ansen, nummer 39. 39, Jibbe van Grote Welen. The height of the width is 166. Side bij Alwin. De moeder is Famke van het Zonnes Crown. Side bij Jerke. De broeder J.J. Jansen en H.H. Jansen uit Heten. En de owner van Onselen uit Ansen, nummer 39. En dat was de presentatie van nummer 39. Jibbe van de Grote Welen. Geboren in 2019, is inmiddels al ster. Maar gaat toch nog weer een gooi proberen. We hebben eventjes tijd nodig. Inmiddels is er wel nummer 40 verschenen voor het linieërscoren. Misschien ziet u het niet op de livestream, maar de paarden worden eerst in de kooi gescoord. Vanmiddag door Esther Reen en Annemiek Elzinga. En wanneer de hengst dan gelinieërscoord is, dan gaan ze door naar de jury. Piet Bergsma, Corrie Terpstra en Ellen van Gastel.
En zoals u ziet, nummer 40 staat alweer opgesteld. Mart S. van Hipma, gemeten op 1,60. Komt uit stam 2, geboren op 7 april 2020. De vader is Alwin, de moeder is Wibberigje van Vallinga-Zaten. Een kroon dubbel A-merrie van Deutschen. En de fokker-eigenaar is de heer Atte Hipma uit Almere. Nummer 40. Nummer 40. Mart SM van Hipma. Height of the Widders 160. Side bij Alwin. De moeder is Wibberigje van Vallinga-Zaten. Crown Mare side bij Deutschen. Breeder en owner de heer Atte Hipma uit Almere. Nummer 40. Inmiddels nummer 41 voor de jury. Melle Aplonia, gemeten op 1,66, geboren op 5 april 2020. De vader is Mathies. En de moeder is Talina van de Hazenhut, een sterpreferente merrie van Lolke. Fokker-eigenaar is mevrouw J.J. Lindeman van de Wal uit De Willep. Nummer 41, Melle Aplonia. The height of the width is 166. Side bij Mathies. De moeder is Talina van de Hazenhut, staalpreferent. Side bij Lolke. Breeder en owner, Mrs. J.J. Lindeman van de Wal, De Willep.
En dan gaat alweer nummer 42 richting de jury op de straat. Nero van Wolsum. Nero is gemeten op 1,65. Is geboren op 4 mei 2020. De vader is Jouwe, 485. En de moeder is Janneke van Wolsum. Een ter sportmerrie van Tjalle. Fokker-eigenaar is Pietie van den Berg uit Slappeterp. Nummer 42. Nero van Wolsum. Height of the Witters 165. Side by Jouwe. De moeder is Janneke van Wolsum. Star Sport. Side by Tjalle. Breeder en owner Pietie van den Berg uit Slappeterp. Nummer 42, Jouwe maal Tjalle. Hebben we inmiddels alweer nummer 43 voor de jury staan. Mart van Horp. Geboren op 24 april 2020. Is gemeten op 1,62. De vader is Mathies, 504. En de moeder is Wierda van Horp. Een stermerrie van Heidse. Fokker-eigenaar J.P. Mensink uit Zwelo. Mart van Horp, side by Mathies. De moeder is Wierda van Horp, star, side by Heidse. Owner en breeder J.P. Mensink, Zwelo. Height of the Witters 162.
Nummer 44, Nero, geboren op 7 juni 2020. De vader is Alwin, en gemeten op 1,59 meter. De moeder is Janke van de Wiggerie, een stemmerrie uit Abel. De fokker is WCH Brunekreef uit Lunteren en de eigenaar is mevrouw Felicia van Vogelpoel, Tul en het Waal. Nummer 44 staat opgesteld voor de jury. 44, Nero, side by Alwin. De moeder is Janke van Wiggerie, een starmare, side by Abel. Breeder, WCH Brunekreeft Lunteren, owner Mrs. Felicia van Vogelpoel, Tul en het Waal. Height of the winners 159. Inmiddels staat nummer 45 opgesteld, Matsu SA. Geboren op 16 maart 2020 en gemeten op 1,63. De vader is Mathies 504. De moeder is Merte M. Model Sport uit Onne. En de fokker-eigenaar is Van der Per uit West-Vleteren. Nummer 45 staat opgesteld voor de jury. 45, Matsu SA. Height of the winners 163. Side by Mathies. De moeder is Merte M. Model Sport. Side by Onne. Breeder en owner A. Van der Per West-Vleteren.
Nummer 46 is niet aanwezig. Nummer 47 staat inmiddels voor de jury. Monsieur van Visser, geboren op 21 juni 2020. Gemeten op 1,61. De vader is Alwin en de moeder is Sarah van Visser. Een ster AA-merrie van Gerben. En fokker-eigenaar is Tieme Visser uit Lunteren. 47, Monsieur van Visser. Height of the width is 161. Side by Alwin. De mother is Sarah van Visser, star. Side by Gerben. Breeder en owner Tieme Visser uit Lunteren.
Nummer 48, Nick van Zevenhuizen, staat opgesteld. Geboren op 19 april 2020. Een schofhoogte van 1,63. De vader is Mathies. De moeder is Verne S. Een stemmerrie uit Jasper. De fokker-eigenaar is familie van der Hoeven uit Bunschoten. 48, Nick van Zevenhuizen. Height of the Winners 163. Tied by Mathies. De moeder is Vera S. Star, sired by Jasper. Breeder en owner, de familie van der Hoeven uit Bunschoten. Nummer 48 staat opgesteld voor de jury. Nummer 49, Nick van Wetterzicht. Geboren op 1 mei 2020. Een stokmaat van 1,65. De vader is Mathies. De moeder is Anna van Wetterzicht. Een stemmerrie van Johannes. De fokker-eigenaar zijn mevrouw Griffioen en Gert van Dijkhuizen uit Vollega. Nick van Wetterzicht. Height of the Winners 165. Sired by Mathies. De moeder is Anna van Wetterzicht. Star. Sired by Johannes. Breeder en owner. GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen Vollega. Nummer 49. Mathies maal Johannes staat opgesteld.
Nummer 50, Mathies junior van de Waalhoeve. Geboren op 20 maart 2020. Gemeten op 1,61. En de vader is Mathies. De moeder is Merle van de Waalhoeve. Ster Sport. AA van Uldrik. De fokker-eigenaar is mevrouw M. Hendricks van Warbij uit Zuilichem. Nummer 50, Mathies junior van de Waalhoeve. Side bij Mathies. De moeder is Merle van de Waalhoeve. Star Sport, side bij Uldrik. Owner en breeder, Mrs. M. Hendricks van Warbij uit Zuilichem. Height of the winners 161. Nummer 51 staat opgesteld. Opke van het Ichtenveen. Jonge Tjalle. Gemeten op 1,60. Magda van Oostenburg. Stermerrie van Hinne is de moeder. De fokker is PEH Andrelio uit Echten. En de eigenaar is H. Bos uit Hierden. Nummer 51. Gemeten op 1,60. High of the winners 160. Number 51. Side by Tjalle. De moeder is Magda van Oostenburg. Side by Hinne. Number 51.
Nummer 52 staat opgesteld. Kai van de Dembro Stables. Gemeten op 1,68. Geboren op 3 februari 2019. De vader is Elias. De moeder is Goedele van de Dembro Stables. Model Sport Triple A, Mary van Pier. De fokker is Dembro Stables Mierlo. En de eigenaren zijn de heer P. Spaan en IG Baron uit Niebert. Nummer 52. 52. Kai van de Dembro Stables. High of the Winners 168. Side by Elias. De moeder is Goedele van de Dembro Stables. Model Sport. Side by Pier. De breeder Dembro Stables Mierlo. De owner P. Spaan en IG Baron Niebert. Nummer 52. De jonge Elias staat opgesteld voor de jury. Inmiddels staat nummer 53 op de straat. Maurits VDM. Gemeten op 1,65. Geboren op 25 maart 2020. De vader is Jouwe. De moeder is Gelbrich Wilsje W. En Mariette Deutschen. De fokker is S.J. van der Meulen uit Siegerswoude. En de eigenaar is T.C. Visser uit Lunteren en T. Volmer uit Lunteren. Nummer 53 staat voor de jury opgesteld. 53. Maurits VDM. High of the Winners 165. Side by Jouwe. De moeder is Gelbrich Wilsje W. Side by Deutschen. Breeder S.J. van der Meulen, Siegerswoude. En de owner T.C. Visser Lunteren en T. Volmer Lunteren.
En dan gaan we naar nummer 54, Cas SBS. Geboren op 8 juni 2019, gemeten op 1,68. De vader is Elias. En de moeder is Jano van de Bijema-Staten. Een ster sportmerrie uit Ritsen. De fokker-eigenaar is mevrouw Ikje Baron uit Nibbert. Nummer 54. 54, Cas SBS. Height of the winners 168. Zijde bij Elias. De moeder is Jano van de Bijema-Staten. Star Sport. Zijde bij Ritsen. Owner en breeder Ikje Baron uit Nibbert. Nummer 54 staat inmiddels opgesteld op de straat. We hebben net de presentatie van nummer 54 gehad. Nummer 55 is niet aanwezig. En nummer 56 staat inmiddels voor de jury om te lineair scoren. En zal dan zijn opwachting gaan maken op de straat.
En inmiddels staat opgesteld nummer 56. Ik heb hier nog geen schofhoogte van. Ik zou die graag wel even willen hebben als dat lukt. Nummer 56, Olympus van Schiedam. Geboren op 12 april 2020. De vader is Jouwe. De moeder is Witske van de Noordermaar. Een ster dubbel A, Merrie van Vonger. En de fokker-eigenaar is de familie van Doorn uit Schiedam. Nummer 56. Mocht ik de schofthoogte hebben, dan hoort u dat zo spoedig mogelijk. Olympus van Schiedam. Zij bij Jouwe. De moeder is Witske van Noordermaar. Star. Zij bij Vonger. Breeder en owner. De familie van Doorn uit Schiedam. Nummer 56 staat opgesteld op de straat voor de jury. Dan gaan we naar nummer 57, Messi van de Beesmanweg. Geboren op 28 april 2020. Gemeten op 1,65. De vader is Mathies. En de moeder is Maud van Boerbaum. Kroonsport van Jisse. Fokker is de heer S. Frenken uit Aalten. En de eigenaren zijn J.H.H. Frenken en S. Frenken uit Aalten. Nummer 57. Maar hij moet nog even wachten. De straat moet nog even schoongeveegd worden. En dan mag hij zich opstellen. Daar gaat hij. Nummer 57. Mathies maal Jisse. 57, Messi van Beesmanweg. 165, High of the Widders. Side bij Mathies. De moeder is Maud van Boerbaum, Kroonsport. Side bij Jisse. De breeder S. Frenken uit Aalten. En de owner J.H.H. Frenken en S. Frenken uit Aalten. Nummer 57, Mathies maal Jisse staat opgesteld.
Nummer 59 staat inmiddels opgesteld. Montika, geboren op 11 april 2020. De vader is Jouwe 485. De moeder is Elske K. Een stemmerrie uit Tjalke. De fokker is HJM Korten uit Weert. En de eigenaar is de heer M&P Tank uit Vragender. Nummer 59. Montika. Zij bij Jouwe. De moeder is Elske K. Staar. Zij bij Tjalke. De breeder HJM Korten uit Weert. En de owner M&P Tank uit Vragender. Even een verzoek aan de meetploeg. Ik zou graag nog de laatste stokmaten willen hebben van de hengsten. Onder andere wil ik die nog van 56, 59, 60, 61, 62. Nummer 60 staat inmiddels opgesteld. Marius van de Muzekamp, geboren op 30 april 2020. De vader is Mathies. En de moeder is Duitsen van de Muzekamp, een stermerrie van Jerke. De fokker is N. Brouwer uit Borensvaag. En de eigenaar is H. Scholten uit Weezup. Nummer 60, Marius van de Muzekamp. Height of the width is 165. Zij bij Mathies.
De moeder is Duitsen van de Mussenkamp. De staarmeer zijt bij Jerke. De breeder en brouwer Boornswaag. En de owner H. Scholten uit Wezep. En dan krijgen we nummer 61. Nimme Okke Vianago. Geboren op 31 mei 2020. Een schofthoogte van 1,65. De vader is Mathies. De moeder is Okke Vianago. Een stermerrie van Jorn. De fokker is A.J.T.H. van Hal uit Gendringen. En de eigenaren zijn de gebroeders Van Manen en A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 61 staat opgesteld voor de jury. 61. Nimme Okke Vianago. Height of the Widows 165. Side by Mathies. De moeder is Okke Vianago. Star. Side by Jorn. Breeder Van Hal Gendringen. De owners Van Manen, Ede en Thomassen Lunteren. Nummer 61 staat opgesteld. Mathies maal Jorn.
Nummer 62 staat opgesteld. Mees van de Schotterkamp, gemeten op 1,65 en geboren op 28 mei 2020. De vader is Mathies, een 504. En de moeder is Louise van de Klaster, een stemmerrie uit Jesse. En de fokker is mevrouw G.J. van der Velde de Vries uit Niekerk. En de eigenaren zijn mevrouw G.J. van der Velde de Vries uit Niekerk en stal 83 van K. Buist uit Nuis. '62, Mees van Schotterkamp. Height of the Widows 165. Side by Mathies. De moeder is Louise van de Klaster, Star. Side by Jesse. Breeder, Mrs. van der Velde de Vries uit Niekerk. De owner van der Velde de Vries uit Niekerk. En stal 83 K. Buist uit Nuis. Nummer 62 staat opgesteld voor de jury. Dan krijgen we nog nummer 63 en dan is dan ook de laatste van deze groep. Ook van de groepen die op de straat komen vanmiddag. En dan gaan daarna weer starten straks met de kooi. Melle van het Zwaantje, nummer 63, staat opgesteld. De laatste van deze ochtend of middag op de straat. Gemeten op 1,66. Geboren op 16 april 2020. De vader is Jouwe, de moeder is Kim van de Smalbemde. De ster sportmerrie van Tjalke. De fokker is H. van Zeeburg, sprong uit Doornspijk. En de eigenaar is R.J. Vos uit Wijk en Aalburg. Nummer 63, Melle van het Zwaantje.
Height of the Winners 166. Side by Jouwe. De moeder is Kim van de Smalbinde. Starsport. Side by Tjalke. De breeder is H. van Zeeburg, Sprong, Doornspijk. En de owner R.J. Vos, Wijk en Aalburg. En nummer 63 is dus de laatste bijna op de straat. Want we geven nummer 53 nog even weer een kans. Die was net wat onwennig. En dat gaan we nu dan nog eenmaal weer proberen zo. Maar eerst gaan we kijken naar nummer 63. Maurits VDM nummer 53 staat nogmaals opgesteld voor de jury. Gemeten op 1,65. De vader is Jouwe, de moeder is Gelbrich Wils-Chewee. Maria Deutschen. De fokker is Van der Meulen uit Siggerswoude. En de eigenaar is Timo Visser en Tom Volmer uit Lunteren. We hebben even een klein kwartier pauze om 3:05. Het is 2:10. Om 3:05 gaan wij beginnen met de kooi. We nemen even een kleine pauze om iets te drinken. Dat de jury zich kan installeren zo in de kooi. Of bij de kooi. Het voorbrengteam kan zich weer gereed gaan maken. En we hebben dus even een pauze tot 3:05.
En inmiddels is het bijna 4:05 en gaan we weer starten met het verdere programma. We hebben ze natuurlijk net allemaal op de straat gezien. En we gaan nu aanvangen in de kooi. De laatste rondes, 4 groepen nog. En wat mij betreft, en wat volgens mij de jury betreft en ook de aandrijvers, mag de eerste richting de baan komen. Richting de kooi, nummer 33. Mag wat ons betreft hier naartoe komen. Afgelopen morgen natuurlijk 13 hengsten gezien die aangewezen zijn om zich straks weer te laten zien in Leeuwarden in januari. En natuurlijk blijft het nog spannend. Hoeveel uit de volgende 4 groepen zien we straks terug in januari? De jury is er klaar voor. Dus wat ons betreft mag nummer 33 naar de kooi komen. Voor degenen die later zijn gekomen vanmorgen zijn aangewezen de nummers 1, 5, 7, 8, 9, 10, 11 en 16, 17 en 24, 26, 31 en 32. Een mooi resultaat, 13 hengsten hebben we al voor Leeuwarden. En we gaan zien hoeveel we er daarbij krijgen uit de laatste 4 groepen. En dan hebben we vandaag de eerste 63 hengsten gekeurd. Daarna nog 4 dagen te gaan. Nummer 33, Mijnte van der Marne. Gemeten op 1,61, een verwantschap van 18,0. Geboren op 1 maart 2020. Komt uit de merriestam 19. De vader van deze hengst is Alwin. En de moeder is Famke van der Marne. Een stermerrie uit Arjen. Ook uit deze moederlijn komen de andere bekende Charlemerries Talina van der Marne, modelsport, en Trace van der Marne, kroonsport. Trace werd als 3-jarige kampioen op de fokvracht van het Friske Hinder te Blauwhuis. (33) Mijnte van der Marne, kinship 80.0. Height of the weight is 161. Side by Alwin. De moeder is Famke van der Marne. Side by Arjen. Gefokt bij D. van Voeken uit Bolsward. En de eigenaar is EBH van Onselen uit Anzen. Nummer 33.
Dat was de presentatie van nummer 33. Er komt inmiddels nummer 34 binnenstappen. Okkeka, geboren op 4 mei 2020. Komt uit de merriestam 15. Heeft een verwantschap van 18,4. Is gemeten op 1,64 meter. De vader is Bartele. En de moeder is Theodora K. Een stermerrie van Ritsen. Een hengst uit de fokkerij van Jan Kruijs-Erheeg. Natuurlijk al vele successen gehad. En deze moederlijn bracht ook onder andere de stamboekhenk Wietse en de afgelopen maand goedgekeurde Hiltwin 528. Voor Okkeka, sighted by Bartele, height of the winners 164, kinship 80.4, sighted by Bartele, the mother is Theodora K, star, sighted by Ritsen, owner en breeder JAM Kruis uit Heeg, nummer 34. En dat was de presentatie van nummer 34, Okkeka, Bartele maal Ritsen. En inmiddels komt 35 al de baan binnenstappen. Otto. Otto is geboren op 24 april 2020. Gemeten op 1,67. Een verwantschap van 17,3. De vader van de hengst is Gerben. De moeder is Vera van de Meijkade. Een stermerrie uit Reinder. Hij is gemeten op 1,67. En ook uit deze moederlijn komt de stamboekhengst Mees. Otto. Sighted bij Gerben. De moeder is Vera van de Meijkade, star.
Zij bij Reinder. Breeder J-lopers Alteveer. En de owner Stoeterij Gelopen Berkel en Rodenrijs en Vinkhorses uit Maurik. Height of the winners 167. En nummer 36 stapt dan inmiddels alweer in de kooi. Markies van de Heemstede. Geboren op 3 maart 2020. Komt de merriestamp 50. Is gemeten op 1,63. En een verwantschap van 18,3. Markies is een jonge Johannes. En de moeder is Lady Nora van de Heemstede. Een stermerrie uit Norbert. De moeder heeft al 3 sternakomelingen. De volle zus Amalia van de Heemstede werd als 3-jarige fokdagkampioen van de fokdag het Friese paard te Hilvarenbeek. En als we naar de moederlijn terug gaan kijken, dan komen we in de zeer predikaatrijke lijn van de familie Boszorg. Stam 50, Vita en Hanneke Boszorg. Winora Boszorg zitten allemaal voor deze hengst. Markies van de Heemstede. Saïd bij Johannes. De moeder is Lady Nora van de Heemstede. Een starmare. Saïd bij Norbert. Height of the winners 163. Kinship 80,3. Owner en breeder mevrouw J.G. Peek Lanser uit Houten. Fokker en eigenaar mevrouw Peek Lanser uit Houten. Nummer 36.
Nummer 37. Niels P.J. komt de kooi binnenstappen. Marcus is de vader. Geboren op 10 maart 2020. Een schofthoogte van 1,70 en een verwantschap van 18,2. De moeder is Amanda Z. Kroon dubbel A Mary uit Norbert. Veel preferent bloed in deze hengst. Onder andere Magdela van het Wildpad, sterpreferent, en Dela, sterpreferent. En ook oud-kampioen van Tabehoort, Celinia van Zwijns, komt uit deze laag. Niels P.J. Height of the weight is 170, kinship 80.2. Side bij Marcus. En de mother is Amanda Z. Crown, side bij Norbert. Fokkers en eigenaren zijn mevrouw J.C. van der Ark en P. Wieberga uit Oud-Woude. Daar. Maar ze doen het ook achter school hoor. Daar staan ook jongens. En dat was de presentatie van Niels P.J. nummer 37. Nummer 38 staat opgesteld voor de jury. Marten van der Marne. Geboren op 29 maart 2020. Komt op de merriestam 103. Op 1,58 gemeten. En een verwantschap van 18,4. De vader is Alwin. De moeder is Romy van der Marne. Kroonpreferente dubbel A-merrie van Jasper. Twee zussen van deze hengst zijn al kroon dubbel A verklaard. Waaronder zijn volle zus Hotske van der Marne van de familie Boonstra uit Hichtem.
En de eerder dit jaar overleden stamboekhengst Michiel 442 komt ook uit dezezelfde moederlijn. De fokker is D. van Voeken uit Bolsward. En de eigenaar is mevrouw G. van der Haar uit Lunteren. Nummer 38. 38, Marten van der Marne. Height of the Winners 158. Kinship 80.4. Zijde Alwin. De moeder is Romy van der Marne. Crown preferent. Zijde bij Jasper. Dat was de presentatie van Marten van der Marne, nummer 38. Jippe van de Grote Welen komt binnenstappen, is inmiddels al ster, geboren op 18 maart 2013, nummer 39. Ik weet niet of het goed zei, maar in ieder geval 18 maart 2019. Iemand fluistert in mijn oor dat ik 2013 zei, maar volgens mij zei ik 2019. De stokmaat is 1,66. De verwantschap 18,4. De vader is Alwin. En de moeder is Famke van het Zonnes. Een kroon triple A merrie uit Jerke. Deze hengst komt uit dezelfde stamboekmoederlijn als de hengst Nanning. En zoals we zien komt hij uit stam 2 en dat is de stam opgezet door de familie Kuipers-Brouwer te Jelsum, stam 2 van Anneke Kuipers. De fokker is J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. En de eigenaar is E.B.H. van Onselen uit Ansen. Nummer 39, Jibbe van de Grote Welen. Zij bij Alwin. De moeder is Famke van het Zonnis, Crown, Triple A. Zij bij Jerke. Height of the Winners 166, Kinship 80.4.
En dan krijgen we de eerste groep weer terug in de baan. De nummers 33 tot en met 39. En dat maakt het natuurlijk weer spannend. Welke hengsten gaan uit deze groep door naar de tweede bezichtiging straks in januari in Leeuwarden? Zeven hengsten in deze groep. De eerste groep na de middag in de kooi. En ik denk dat we bijna op het punt zijn dat we te horen krijgen van de jury welke doorgaan naar de tweede bezichtiging straks in Leeuwarden in januari. Nummer 33, tweede bezichtiging.
Nummer 34. Paard kan iets edeler in zijn hoofd, heeft een iets lang hoofd. Heeft een lange hals die verticaal gesteld is. Goede schouderligging, ook een lang schouder. Sterke bovenlijn, kruis-lendenpartij zou ietsje beter aangesloten kunnen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Paard zou iets ruimer mogen stappen en de bewegingsafloop van het voorbeen zou correcter kunnen. In draf mist hij het dragende achterbeen, zou hij iets meer opwaarts kunnen lopen. In galop is hij voldoende opwaarts, maar is hij wat kort en gehaast. Nummer 35, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft iets een horizontale hals, wat stijl in zijn schouder, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het achterbeen is licht sabelbenig. In stap zou het paard iets ruimer kunnen stappen, ook iets meer tact in die stap kunnen hebben. In draf heeft hij heel veel voorbeen, maar zou hij achter meer te dragen mogen komen en ook iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. In galop is hij voldoende opwaarts, maar zou daar ook iets meer ruimte in kunnen maken. Nummer 36, tweede bezichtiging. Nummer 37, ook tweede bezichtiging. Nummer 38, een paard met een voldoende edelhoofd, zou iets meer halslengte kunnen hebben, dus ook wat stijl in zijn schouder. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou ook iets meer lengte kunnen hebben, is goed van ligging. Het paard zou iets ruimer mogen stappen en ook iets meer door zijn lichaam kunnen stappen. De draf is goed gedragen, mag iets meer schoudervrijheid hebben. In galop zou hij wat meer in eenheid kunnen galopperen. Hij galoppeert wat in 2 stukken en zou ook iets ruimer kunnen springen. Nummer 39, tweede bezichtiging. Dankjewel, heer Bergsma, voor de uitleg van deze groep. Nummer 33, nummer 36, nummer 37 en nummer 39 zien wij terug in januari in Leeuwarden. 33, 36, 37 and 39 go to the second viewing in Leeuwarden. En zo staat de teller voor vandaag al op 17 hengsten die doorgaan naar Leeuwarden in januari.
gaan we met de volgende groep beginnen. Nummer 40, Mart S. van Hipma. Geboren op 7 april 2020. Een inteelt van 0,7%. Komt uit merriestam 2. Een verwoonschap van 17,6. En deze hengst is gemeten op 1,60 meter. Het is jongen Alwin. En de moeder is Wiebrichtje van Vallinga-Zaten. Een kroon dubbel A-merrie van Duitsen. Voor Wiebrichtje zijn we dan Jijke van Verwalde, Wikje van Verwalde en Inkje van Verwalde. De bekende fokkerijlijn van Klaas Bakker uit Verwoude. Fokker-eigenaar is de heer Atte Hipma uit Almere. Nummer 40, nummer 14, Mart S. van Hipma. Zaait bij Alwin. De moeder is Wiebrichtje van Vallinga-Zaten. Crown from Zaait bij Duitsen. Kinship 17,6. En de height of the weight is 160. Nummer 40, Alwin maal Duitsen. Dat was de presentatie van nummer 40. Nummer 41, Melle Aplonia. Gemeten op 1,66 en een verwantschap van 18,7. Geboren op 5 april 2020. Komt uit de merriestam 47. Een jonge Mathies. Talina van der Hazeut. Een sterpreferente merrie uit Lolke is de moeder. Het mooie van deze hengst is dat Talina van der Hazeut inmiddels al sterpreferent is in Valina
De grootmoeder is ook al sterpreferent. Verderop vinden we in deze lijn nog Rosa, de modelmerrie. Fokker-eigenaar mevrouw J.J. Lindeman van der Wal uit De Wilp. 41, Melle, Apollonia, Height of the Widders. 166, Kinship, 80.7. Side by Matisse. De moeder is Talina van der Hazenhut, staartpreferent. Side by Lolke. Breeder en owner. Mrs. Lindeman van der Wal uit De Wilp. Nummer 41, Mathies maal Lolke. Nummer 42 komt in de baan. Nero van Wolsum. Geboren op 4 mei 2020. Een inteelt van 2,1%. Verwantschap van 18,7. En een stokmaat van 1,65. Het is een jonge Jouwe, Janneke van Wolsum, de stersportmerrie AA. Uit Tjalle is de moeder. En verderop in deze merrielijn vinden we Hedda, sterpreferent. En de grootmoeder is Hilkje van Wolsum, ook een stermerrie van Onne. De fokker-eigenaar is Pietie van den Berg uit Slappeterp. (42) Nero van Wolsum. Side by Jouwe. De moeder is Janneke van Wolsum. Star Sport. Side by Tjalle. Kinship 80.7 en de Height of the Widders 165. Nummer 42 Nero Jouwe maal Tjalle.
Dat was de presentatie van nummer 42. Dan gaan we over naar nummer 43. En dan stapt inmiddels alweer Mart van Horp binnen, nummer 43. Geboren op 23 april 2020. Komt uit de merriestam 70. Is gemeten op 1,62 en heeft een verwantschap van 18,5. Mathies 504 is de vader. En Diana van Horp, een stermerrie uit Heidse, is de moeder. De moeder van deze hengst heeft inmiddels al 3 sternazaten. En zijn halfzus Tjada van Horp werd na 3 keer stamboek derde premie in 1 jaar ster verklaard met een eerste premie en kroon. Fokker-eigenaar is J.P. Mensink uit Zwelo. Nummer 43, Mart van Horp. Saaid bij Mathies. De moeder is Weerda van Horp. Starmare, saaid bij Heidse. Owner en breeder J.P. Mensink, Zwelo. High of the weight is 162. En kinship from 80.5. Nummer 43. En dat was de presentatie van nummer 43, Mart van Horp. Nummer 44, inmiddels in de kooi. Nero.
Geboren op 7 juni 2020. Heeft een stokmaat van 1,59 meter. Een verwantschap van 18,4. Een jonge Alwin. Janke van de Wiggery. Stermerrie uit Abel is de moeder. En de foklijn zegt het al een beetje van Wiggery. De bekende fokkerijlijn van de familie Van der Veer uit Tanje. De moeder van deze hengst heeft inmiddels 3 sternazaten. De stamboekhengsten Heidse, Wilster en Ulbrand komen hier ook allen uit voort. Gefokt bij Brunekreeft in Lunteren. En in eigendom van Felicia van Vogelpoel, Til en het Waal. Nummer 44. 44. Nero. Zaait bij Alwin. Janke van de Wiggery. Staar zaait bij Abel is de mother. I have the winners 1:59. Kinship 80.4. Nummer 45 staat inmiddels opgesteld. Matsu S.A. Geboren op 16 maart 2020. Komt uit merriestal 35. Heeft een verwantschap van 18,6. Is gemeten op 1,63. De vader is Mathies. En de moeder is Mirte M. Modelsport van Onne. Deze hengst komt uit een zeer sterke moederlijn. De moeder Mirte M. is model AA en tevens oud-kampioen van de Fokdag het Friese paard Hilvarenbeek. En haar eerste 2 gekeurde nakomelingen zijn beide al ster verklaard. Grootmoeder Berde M. is een jonge jurrien en is model preferent prestatie en tevens oud-kampioen van de Fokdag het Friese paard de Wolfga. En zo fokte onder andere al 2 modelmerries en een kroonsportmerrie. Dus wat dat betreft veel fokkerij in deze lijn. Nummer 45, gefokt
en in eigendom van A. van der Per uit West-Vleteren. Ik weet dat het steeds gezelliger wordt op de tribune. Maar laten we het wat dat betreft iets rustiger houden. We willen alle hengsten gelijke kansen geven. En niet te veel lawaai en te veel gekkigheid. Nummer 46 is niet aanwezig. Dan gaan we naar nummer 47. Monsieur van Visser. Geboren op 21 juni 2020. Verwantschap van 18.0. Gemeten op 1,61. Jong Alwin. Sarah van Visser. Ster AA Merrie van Gerben is de moeder. Als we dan verder in deze moederlijn gaan kijken, zien we alleen maar sterpreferent of kroonpreferent of modelpreferent. Femke O, kroonpreferent. Jelsje, modelpreferent prestatie. En NK, sterpreferent. Ook de moeder van de stamboekhengst Fijke vinden we in deze moederlijn terug. Fokker en eigenaar is Tieme Visser uit Lunteren. 47, Monsieur van Visser. Height of the Widows 161. Side bij Alwin. De moeder is Sarah van Visser. Star. Side bij Gerben. Owner en breeder Tieme Visser uit Lunteren. Een hengst uit de moederlijn van Oosterkamp te Boyle. En grootmoeder Femke O bracht onder andere ook al een model AA en 2 kroon AA merries. Dus niet alleen
keuringspaden, maar ook gebruikssportpaden. En nummer 47 was dan ook weer de laatste van deze groep. Groep 6. De nummers 40 tot en met 47. En dan zijn we alweer op de helft van het kooiprogramma. En zijn we natuurlijk heel nieuwsgierig hoeveel hengsten uit deze groep door mogen naar Leeuwarden.
Ik zie dat de jury eruit is en ik geef het woord aan de heer Bergsma. Dan beginnen we met nummer 40. Nummer 40 zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Heeft een goede schouderligging. Sterke bovenlijn. Voldoende lang kruis. Paard zou in stap meer ruimte mogen maken en ook meer spronggebruik mogen hebben. In draf zou je meer ruggebruik kunnen hebben en zou het achterbeen meer onder de massa mogen. In galop mag hij opwaartser en ook ruimer springen. Nummer 41 zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft wat een lang hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die verticaal is. Heeft een schouder wat goed schuin is. Zou in de bovenlijn, met name kruislendende partij, ietsje sterker mogen zijn. Heeft een voldoende lang kruis, wat iets hellend is. Paard is ook sabelbenig. In stap is hij voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam. In draf heeft hij een goed gebruik van het achterbeen. Het voorbeen wordt erg hoog opgeheven en hij vangt zich wat in de elleboog. En de bewegingsafloop zou correcter mogen zijn. In galop is hij voldoende bergop. Nummer 42. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Ook een voldoende lange nek heeft. Ook de hals is lang. Staat verticaal op het lichaam. Heeft een iets steil schouder. Een sterke bovenlijn. Ietsje strak op zijn lendenpartij. Heeft een kruis wat voldoende van lengte is. Een iets recht achterbeen. De stap zou ruimer mogen zijn en ook het voorbeen verder mogen wegzetten. In draf is hij voldoende ruim, maar mag hij meer te dragen komen. In galop moet hij meer bergop en ook iets meer gedragen. Nummer 43. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, ietsje zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. Heeft wat onderhals, voldoende lengte in die hals. De schouder is goed van ligging. De rug zou sterker mogen zijn. Kruislenden is goed aangesloten. Het kruis is iets kort en wat hellend. Het paard is ook wat neerwaarts gebouwd. De stap is actief en voldoende ruim. En het achterbeen zou ook iets correcter gebouwd mogen zijn. De draf is voldoende gedragen, mag wat opwaartser. In galop is hij voldoende bergop. Nummer 44, tweede bezichtiging. Ook nummer 45 voor de tweede bezichtiging. Nummer 47, een hengst met een edel hoofd. Heeft ook een lange nek, hals die goed verticaal geplaatst is. Schuine schouder. De rug zou sterker mogen zijn, ook kruislenden aansluiting zou sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard is wat sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar zou iets meer tact en ook iets meer spronggebruik kunnen hebben. De draf blijft wat neerwaarts, mist hij wat lichaamsgebruik en komt hij niet te dragen. De galop heeft voldoende sprong, maar mag meer bergop. Dankjewel voor de uitleg van deze groep. 2 hengsten door naar Leeuwarden. 44 Nero
en nummer 45 Matsu. Deze twee zien we terug in januari op de tweede bezichtiging. Nummer 44 en 45 go to the second viewing in January. En nummer 49, inmiddels in de baan, Niek van het Wetterzicht. Geboren op 1 mei 2020. Inteelt van 0,5%. Komt uit de merriestam 82. Gemeten op 1,65 en een verwantschap van 18,7. Niek is een jonge Mathies. En de moeder is Anna van Wetterzicht. Stermerrie van Johannes. Een halfbroer van de moeder van deze hengst is in 2009 aangewezen geweest voor het centrale onderzoek. Niek van Wetterzicht. Height of the winners 165, kinship 80.7, side by Mathies. De moeder is Anna van Wetterzicht, starmare side by Johannes. Niek van het Wetterzicht is gefokt en in eigendom van Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Vollega.
En dan krijgen we nummer 50 in de baan. Mathies junior van de Waalhoeve. Geboren op 20 maart 2020. Een inteelt van 2,9%. Een verwantschap van 18,3. Is gemeten op 1,61. En de vader van deze hengst is Mathies 504. Merle van de Waalhoeve, Ster Sportmerrie van Uldrik is de moeder. En deze Merrie heeft het goed en zeer verdienstelijk gedaan in de tuigerij, in de regionale tuigerij Merle van de Waalhoeve. Haar halfbroer Wout van de Ketting, vader Tjalla, werd in 2019 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. En als we dan verder in deze lijn gaan, dan komen we dus in de gerenommeerde fokkerij laag van Evert Bruggen te Jubbega. Nummer 50, Mathies junior van de Waalhoeve, Shired by Mathies. De moeder is Melle van de Waalhoeve, Star Sport, zij bij Uldrik. Height of the Widders 161. Owner en breeder mevrouw M. Hendricks van Warbij uit Zuilichem. Nummer 50, Mathies junior. En de vader is ook Mathies en moeders vader is Uldrik. We hebben nummer 52. Ik weet niet of nummer 51 nog aanwezig is. In ieder geval hebben we nu nummer 52 in de baan. Kai van de Demro-Stables. Geboren op 3 februari 2019. Een schofhoogte van 1,68 en een verwantschap van 17,6.
vader is Elias. En de moeder is Goedele van de Dembro Stables. Een model sport triple A-merrie uit Pier. En zowel de moeder als de grootmoeder zijn beide oud-Fokdag-kampioenen. En hengst is in eigendom van Peter Spaan en Ikje Baron uit Niebert. Nummer 52. Kai van de Dembro Stables, sired bij Elias. De moeder is Goedele van de Dembro Stables, model sport, sired bij Pier. De breeder is Dembro Stables Mierlo en de owner Peter Spaan en Ikje Baron. Height of the winners 168 and a kinship from 17.6. En dat is de presentatie van nummer 52, Kai van de Dembro Stables. En inmiddels staat nummer 54 voor de jury. Kas SBS. Stokmaat van 1,68 en verwantschap van 17,1. Geboren op 8 juni 2019. Een inteelt van 0,5%. Kas is een jonge Elias. Jano van de Bijen Mastaten. Ster Sportmerrie is de moeder. De moeders vader is Ritse. Waarop valt dan de lijn
voor deze hengst. Dat er zeer veel sport in deze generatie, in deze lijn zit, in de moederlijn. Kas SBS is gefokt en in eigendom van mevrouw Ikje Baron uit Niebert. 54, Kas SBS, sired by Elias. De moeder is Janno van Bijema Staten. Star Sport, sired by Ritse. Either the winners 168 and a canship from 70.1. Nummer 54, Kas SBS. Elias Mal Ritse. En dat was de presentatie van nummer 54. Een kleine groep, 4 hengsten, krijgen we terug. Nummer 49, nummer 50, nummer 52 en nummer 54 zien wij hier terug in de kooi. De jury is nog even in overleg. En dan zullen wij zien of er van deze 4 hengsten een aantal mee mogen naar Leeuwarden. Na deze groep krijgen we nog 1 groep in de baan. De nummer 56 tot en met 63.
En dan hebben we het erop zitten wat betreft de eerste dag. Inmiddels 5 uur. En zijn vanmorgen om 8 uur begonnen. Lange dagen. Veel hengsten. De jury is eruit en ik geef het woord aan de heer Bergsma. Nummer 49, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een iets korte nek. De hals is voldoende van lengte, is ook verticaal gesteld. Heeft een schouderligging die goed is. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, ook kruislendes aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Het paard zou in stap ruimer kunnen zijn en zou ook taktmatiger kunnen stappen. Ook zou het paard iets correcter in de bewegingsafloop van het voorbeen kunnen zijn. De draf heeft een goed gebruik van het achterbeen en ook daarin zou het voorbeen correcter in de bewegingsafloop mogen zijn. De galop is voldoende opwaarts en heeft voldoende sprong. Nummer 50 is een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is, ook voldoende neklengte heeft, een verticale hals, een schouderligging die goed is, heeft een iets weke rug, iets gezonken rug. De kruislende-aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is iets hellend, wel voldoende van lengte. Paard zou in stap ook meer ruimte mogen maken en ook meer lichaamsgebruik kunnen hebben. In draf heeft hij een goed achterbeengebruik, maar zou daar ook in correcter in het bewegingsafloop van het voorbeen mogen zijn. In galop zou het paard meer bergen op mogen springen. Nummer 52, tweede bezichtiging. Nummer 54, paard wat voldoende edel in het hoofd is, ietsje meer lengte in zijn hals zou kunnen hebben, die ook iets zwaar en diep uit de borst komt. Schouder ligt er goed in, de rug is voldoende van sterkte, ook kruislende-aansluiting is goed aangesloten. Het kruis is voldoende lang, iets hellend. Paard is licht sabelbenig en zou daar ook in iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap is ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf blijft hij wat op de voorhand en is het ritme wat hoog. In galop zou hij wat meer opwaarts bergop mogen springen en ook iets ruimer mogen springen. De felicitaties aan de eigenaren en
Even nieuwe batterijen in de microfoon gedaan. En dan kunnen we weer. Nummer 56 is in de baan. Olympus van Schiedam. Geboren op 12 april 2020. De vader is Jouwe, de moeder is Wietske van de Noordermaar. Ster dubbel A-merrie van Vonger. Ook uit deze moederlijn komt de hengst Timon. De moederlijn die wegkomt bij de familie Leners uit Bontebok. Verderop in deze moederlijn vinden we ook Helena L. Ster preferent prestatie. Nummer 56. Gemeten op 1,63. Nummer 56. Olympus van Schiedam. Height of the Winners 163. Side bij Jouwe. De moeder is Wietske van de Noordermaar. Starmer side bij Vonger. De breeder en owner, de familie van Doorn uit Schiedam. En dat was de presentatie van nummer 56. Dan gaan we naar 57. Messi van de Beestmanweg. Geboren op 28 april 2020. Komt uit merriestam 10. Heeft een verwantschap van 18,4. En is gemeten op 1,65. De vader is Mathies. De moeder is Maud van Boerboom. Een Kroon Sport dubbel A-merrie van Jisse. En de moeder is oud jeugdkampioen en kampioen 3-jarige merries op de centrale keuring geweest. Haar volle zus bracht Diana Hinke van de Mersken. Een jonge Johannes, deze merrie werd als entere jeugdkampioen op de centrale keuring. En de dekhengst Ulbe 506 komt ook uit deze moederlijn. Ook alleen met verderop Gritchen en Osta met veel preferent bloed. '57 Messi van de Beestmanweg, zijde bij Mathies. De moeder is Maud van Boerboom. Kroon Sport, zijde bij Jisse. De fokker is S. Frenken uit Aalten. En de eigenaar is J.H.H. Frenken en de heer S. Frenken uit Aalten. Nummer 57.
58 is niet aanwezig. En dan gaan we naar nummer 59. Montica. Monty is geboren op 11 april 2020. Heeft een verwantschap van 17,9. Is een jonge Jouwe. En de moeder is Elske K., een stermerrie uit Tjalke. Grootmoeder is Hulke K., een stamboek preferente merrie. Montica is gefokt door H.J.M. Korten uit Weert en is in eigendom van de heren M&P Tank uit Vragender. Montica, side bij Jouwe. De moeder is Elske K. Star, side bij Tjalke. Kindship 17,9. Nummer 60, inmiddels in de baan. Marius van der Muzekamp. Gemeten op 1,65. Verwantschap van 18,3. De vader van Marius is Mathies 504. Duitsen van der Muzekamp. De stermerrie van Jerke is de moeder. Duitsen van de Muzekamp is de moeder. Een stermerrie, daarvoor vinden we Marit van de Muzekamp. Een ster, een Tetske van de Fieldwij. Ster en dan Betty ster. Dus een volledig papier wat betreft stermerries ervoor.
Gefokt bij N. Brouwer in Borenswaag. En op dit moment in eigendom van Henk Scholten uit Weezup. Nummer 60, Marius van de Muzekamp. Height of the Widders. 165, Kinship 80.3. Signed by Matisse. De breeder N. Brouwer Borenswaag en de owner H. Scholten Weezup. Nummer 60, Matisse maal Jerke. En dat was de presentatie van nummer 60, Marius van de Muzekamp. En na nummer 60 krijgen we nummer 61. Nimmer Okke. Vianago. Gemeten op 1,61. Of 1,65, sorry. Een verwantschap van 18,3. Geboren op 31 mei 2020. Komt uit de merriestam 10. Nimmer Okke is ook een jonge Matisse. En komt uit de stermerrie ook Vianago. Een stermerrie van Jorn. De preferente stamboekhengst Alwin 469 komt ook uit deze moederlijn. En dat wil ook zeggen dat zijn moeder Waldina B.L. Tjerk vinden we rechtstreeks terug in de lijn van deze hengst. Nummer 61. Gefokt bij AJTH van Hal in Gendringen. En de eigenaren zijn gebroeders Van Manen en Anno Thomassen uit Lunteren. Nummer 61. Nummer 61. Nimmer Okke.
Vianago. Side by Matisse. De modder is ook Vianago. Stamer, side by Jorn. Height of the weight is 165. Kinship 80.3. De owners are Van Manen en Thomassen Lunteren en de breeder Van Hal uit Gendringen. Nummer 61. En dat was de presentatie van nummer 61. En dan krijgen we nummer 62 in de baan. Mees van Schotterkamp. Geboren op 28 mei 2020. Een verwantschap van 18,6. En een stokmaat van 1,65 meter. De vader van Mees is Mathies 504. En de moeder is Louise van der Klaster. Een stermerrie uit Jesse. Ook de stamboekhengsten Ulke en Karel komen uit deze moederlijn van Obermaus uit Hemelum. De fokker is mevrouw G.E. van der Velde de Vries uit Niekerk. En de eigenaren zijn mevrouw G.E. van der Velde de Vries uit Niekerk en stal 83 van K-Buist uit Nuis. Nummer 62. Number 62, Mees van Schotterkamp. Side by Mathies. Height of the width is 165. The mother is Louise van der Klaster. Starmare. Side by Jesse. Kinship 80.6. Nummer 62, number 62.
En dan gaan we naar de laatste van vandaag in de kooi. En ook de laatste die we vandaag keuren. Daarna zijn we de groep weer terug zo in stap. Nummer 63. Melle van het Zwaantje. Geboren op 16 april 2020. Een inteelt van 2,5%. Een verwantschap van 17,9. En een stokmaat van 1,66. De vader van deze hengst is Jouwe 485. En Kim van de Smalbende. De Ster Sportmerrie is een nazaat van Tjalke. De moeder van deze hengst heeft inmiddels 3 ster of meer hogere predicaten. En de halfzus Femke van het Zwaantje, kroon AA, was als 3-jarige kampioen van de Volkdag Twente Achterhoek in Amdelden. Is gefokt bij H. van Zeeburg Spronk in Doornspijk. En de eigenaar is R.J. Vos uit Wijk en Aalburg. Nummer 63. Melle van het Zwaantje. Height of the Winners 166. Kinship 17.9. Side bij Jouwe. De moeder is Kim van de Smalbende. Star Sportmare. Side bij Tjalke. En zoals ik aangaf, dit is de laatste van deze dag. Groep 8. Vandaag 8 groepen gehad. Waarvan de teller op 21 hengsten staat. Of 20 hengsten staat die naar Leeuwarden mogen. En dan gaan we natuurlijk nog afwachten uit welke nummers. De 56 tot en met 63. Of er nog een aantal doorverwezen gaan worden. En dan krijgen we inmiddels de groep weer terug in de baan. We beginnen er bij 56. En eindigend bij 63. En zoals ik al aangaf, de laatste groep van vandaag. Wist je dat niet? Supporter van de minister. Met die minister? Zijn we er iemand? Huh? Volgens mij. Ja, maar ik zie het.
De laatste groep. En inmiddels is het ook 6:05. We hebben er een hele dag op zitten. Om 8 uur vanmorgen begonnen met de eerste groepen. Verdeeld over straat en kooi. Inmiddels staat de teller op 20 hengsten die doorgaan naar Leeuwarden. En heel even iets heel anders. Ik wil u alvast meegeven. Als u zo richting huis gaat, kijk goed uit. Want als ik het goed begrijp, zit het buiten potdicht van de mist. De jury bekijkt ze nog eens weer kritisch. De laatste groep. En dan zijn we er bijna doorheen. Een mooie dag gehad, perfect verlopen. Dank aan iedereen die eraan mee heeft geholpen de eerste dag. De kop is er weer af. We hebben nog 4 dagen te gaan. Volgens mij is de jury eruit en mag zo de eerste halt houden, nummer 56. En daarbij geef ik het woord aan de heer Bergsma. Nou, de kop is eraf. De eerste dag is de laatste groep hebben we van de eerste dag. Ik begin met nummer 56. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Ook ietsje zwaar in zijn kaken. Heeft een lange hals die voldoende verticaal op het lichaam staat. De schouder is voldoende van ligging. Hij heeft een lang schouder, sterke bovenlijn. Zou ietsje beter aangesloten kunnen zijn op het kruis-lendende partij. Het kruis is voldoende van lengte. Het paard heeft zou iets meer kwaliteit in zijn achterbeen kunnen hebben. De stap zou iets ruimer en ook iets actiever mogen. De draf heeft hij veel buiging en ruimte, maar mag meer tot dragen komen. In galop blijft hij wat neerwaarts en zal hij ook wat ruimer mogen springen. Nummer 57, een paard met een edel hoofd, heeft ook een hals die verticaal op zijn lichaam staat, heeft een schuin schouder. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard zou iets correcter in de voorbeenstand mogen, en ook in de achterbeenstand. De stap is voldoende ruim, voldoende door het lichaam, maar zou het voorbeen verder weg mogen zetten. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel buiging,
is hij goed gedragen, maar de bewegingsafloop van het voorbeen moet correcter. In galop is hij voldoende ruim en bergop. Nummer 59 gaat naar de tweede bezichtiging. Nummer 60. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook voldoende neklengte. De hals staat goed verticaal op zijn lichaam. Heeft een iets steil schouder, sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard zou in stap wat meer lengte mogen hebben en ook iets meer lichaamsgebruik. In draf blijft hij wat neerwaarts, is hij wat traag in het achterbeen en zou hij meer tot dragen mogen komen. Mist daar ook wat lichaamsgebruik. In galop blijft hij wat neerwaarts, heeft hij wel voldoende sprong. Nummer 61, tweede bezichtiging. Nummer 62, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die voldoende verticaal geplaatst is. De schouder is wat kort, wel goed van ligging. Paard is wat neerwaarts gebouwd. Zou ook iets sterker in de bovenlijn mogen zijn. Vooral kruis-lendaansluiting zou iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard is wat sabelbenig. De stap is voldoende van ruimte, maar zou daar iets meer tact in kunnen hebben. In draf heeft hij voldoende buiging, maar het voorbeen mag verder weg worden gezet. En ook de bewegingsafloop van het voorbeen kan correcter. In galop is hij voldoende opwaarts, maar zou hij iets meer in verbinding mogen galopperen en ook iets meer ruggebruik kunnen hebben. Nummer 63, tweede bezichtiging. Dankjewel voor de uitleg van de laatste groep. Groep 8 door zijn nummer 59, 61 en 63. En dan komt de teller op de eerste dag van vandaag op 23 hengsten die doorverwezen zijn naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden straks in januari. Mag ik jullie allen hartelijk danken voor uw aanwezigheid. En zoals ik al zei, ik ben niet buiten geweest, maar ik hoorde dat het behoorlijk mistig is. Kijk uit. We willen u graag morgen nog een keer weer zien. En de rest van de week natuurlijk. Dus dank aan iedereen. En wel thuis. En misschien wel weer tot morgen.